En als we dan haast van start gaan naar de wedstrijd hier in Burgum. Het is alweer de vierde eerste klas wedstrijd van dit seizoen. Ja, die hebben we natuurlijk haast van start. En we hebben nog een bijscrewer op de lijst. Bij de vrouwen. Daar, na Pietrix Westra, springt er Femke Rispens, de nummer 74. Goeie jong, van harte welkom bij de eerste livestream dit seizoen van het Vierlepen. We zijn hier in Burgum. Het is alweer de vierde wedstrijd van het seizoen. Mijn naam is Freek Wijma en bij mij zit Hannes Carion, oud toplepper die hier heel wat oerkes vroeger trommaken had. Tegenwoordig zullen wij ons best doen om jou mee te nemen terug de wedstrijd hier in Burgum. En ja, wat kunnen we verwachten als we de eerste drie wedstrijdjes even bezoeken, Hannes, dan is er nu al haast meer gebeurd als een hele grote deel van het vorige seizoen. Hè? Ja, het publiek wordt zodat getrakteerd inderdaad. In alle categorieën nota. Want dat is vaak altijd. Het is een bijzondere wedstrijd. Het is een wedstrijd heet de Elkes Carion Memorial. Nou, Hannes, ja, dat is dienheid. Ja. Hoe lang is die tussen alweer? 2012. Dus 12 hier. Ja. Nou, zoals die tijd is dit een hele bijzondere wedstrijd. Waar de leppers zich heel graag hun sjen laten willen. En dat had alles te krijgen met de prijzen, want dat is de grote karakteristieke snor van Elkes Carion. Wij moeten het schakelen, want op een scoon staat iemand met een Friesk trui. Corneille naar rechts, dat is Sietse Lefferts. Dat is aan de andere kant, Corneille. De jongenschans. Die staat klaar. Want deze jongeman van 15 hier. Leepte van een week 20 meter 48. En dit liep het gelijk. Oh nee, hij gaat gelijk geschreven. Hij gaat nu een beetje uit koers. Maar om even aan te gaan hoe bijzonder dat is. Hij is nu mijn stip de enige jongen van 15 hier die 20 meter helle had. Komen we straks even naar op rond, want op de eerste batten zagen we Nienke Kampen van het Heidenskip te wetter gaan in de categorie Famkes. Maar om er even aan te gaan hoe bijzonder dit seizoen uiteindelijk is, even de vermelding van Sietse Leffers. Nou, middels de batten. Ja, Dietmar die gaat ook eerst de sprong wierd. Dietmar van der Wal van het Heidenskip. En dat is een minder start, want het waait toch nou ja, best nog wel een soort. Dus ja, ik hoop dat er snel even onder de warme douche kan. Ja, nou we gaan nu drie sprongen gewoon redelijk snel achter elkaar. Dat betekent dat we nu weer even een paar minuten krijgen om jou weer even mee te praten. Want de leppers hebben per sprong dacht ik 2,5 minuten tijd om de pols rond te hellen, uit te droegen, uit de lijn. Concentreren van de oren en dan met die sprong plak vinden. Want ja, we hebben hier eigenlijk. Ja, bij de jongens zullen we nog Jurre de Jong klaarstaan. Hij plakt even het sticker op de pols op het plakbed, straks wil inspringen. Het is natuurlijk Ian van Burgum, dus hij weet precies het plakje op zijn thuiskomst. En we gaan zien wat hij in zijn eerste sprong kent van. Bij de vierde eerste klas wedstrijd. Deze eerste wedstrijd in Burgum is ook altijd een speciale wedstrijd, want het is namelijk de Elkes Carion. Op de middelste skons maakt het Minne Smit zich leer. Het is alweer tolenweer dat hij op 56-jarige leeftijd ontvallen is. Hij is overleden op zo'n februari 2012. In 1978 heeft hij de Vierlevereniging Burgum opricht. En vanaf 2013, een jaar nadat hij overleden is, we zien een Nijtjure de Jong. Hij maakt het hem klaar. Hij doet het hars nog even op een vierleerbom voor meer grip. En springen we dus van de Jong op de leppers. Zij springen op de Elkesnar.
En zat ik al mooi weer, wat op de kaart die een vleurige wiel is kapt. Al in het servies van Wilke. En die vooral die lijstjes helemaal bij hoort. Want dat spreekt eigenlijk voor zich dat iedereen dat hier. Ja, en deze eerste sprong van Jur is wel rjocht, maar is verre van goed. Want ja, in de loop hekken er al wat, of hapen er eigenlijk al wat. En dat er weer de insprong net fantastisch, want hij hong eigenlijk gelijk. Nou, even zien wat hij in het tweede sprong ken van. Op de middelste baten zullen intussen kleersteen Minne Smit. Van Wezen. Vliegen hier nog geregeld topklasser. Ja, dit hier basis van zijn klassement net bij de eerste 8 en dan zak je hier terug naar de mixklasse. Je kent jezelf, ik ga weer een omwerkje. Maar we hopen dat ze wat mooie omstandigheden hebben. Maar dan heb je een goede sprong nodig. En dit keer ik weer een hele eind uit de richtingen. Lieke eerst raar, maar... Nee. Nee, het is nog even een beetje testen van de leerpers van wat je al een mogelijk is. En op de eerste baten zullen we weer een Frieske trui staan. En die Frieske trui is van klassementsleidster Sanne Boustra. Zij is van Reduzen. Zij is de regerend Frieske Famkeskampioen. De line luidt daarop. En zij is aardig gewoon dit seizoen begonnen, want ze had al een wedstrijd won. En ja, als je die Frieske trui om de schouders had, dan betekent dat je in het klassement dus het heegste staan. En dat is wel een dame die haar een goed challenge voorlopig. Ze wacht het even op de meter, die is nou klaar. Hier komt ze met onderin. Liek het op zich, net raar. Komt net heel uit. Correct, op die line die te leidt in het zonnebed, dat ben indicatielijn. Nou, in geval van de eerste batten van de vrouwen en de famkes. En dan zal ik zien wat de line, de indicatieline, ik word goed leidt. Want dan soms is het dat dit een liedje meter. Je komt Reiner Haanstra, dit direct sterk omheen. Ja, prima sprong daar om uit te beginnen. Ja, die had de eerste 2 wedstrijden mist, maar de derde wedstrijd in het Heidenskip met de meiden, leefde hij een nieuw persoonlijk record van over de Santje meter. Nou, ik ken hem eigenlijk net zo goed, Max Cisse, deze jongen, maar hij, ja, ik zou zeggen, dit kan wel vaker zien springen. Dit liep erop. En deze jongen had al de nodige titels binnen, maar dan vooral bij de jeugd. Ja. Dat zie je en toon hier. En ja, dit is de 4e wedstrijd. Dat betekent dat na aanleiding van deze wedstrijd de 2 beste afstanden van het klassement tellen. En als je dan al een zandje steen had. Ja, dan telt het mooi op. Ja. Met een Frieske trui. Ja, Nat Bronsma. Wie de eerste wedstrijd is al goed voor 20,40 meter. En had Sjoen dat Isbrand natuurlijk vorige week 20,66 sprong. Maar volgens mij hield hij net in de finale. Vandaar dat Nart nog de klassementstrui om had. Had je rekken heel zo traind. Ik weet net of het dit hier wat minder. Maar had je in het verliezen heel zo traind. Dus ken deze schommers ook als zijn eigen. Deze insprong is net fantastisch, maar dit liep het helemaal net raar te gaan. En dit is gelijk een hele goeie. Dit is gelijk al een hele goeie, dikke 20 meter. Ja, want die tweede blauwe line in het midden, die leidt op 9 meter. En daar is er een heel eind oer heen. Ja, dit zal onder erbij, wat zult wezen. Het krijgt een wedstrijd stokje al zetten. De meter die shot even, hij twijfelde even, maar ik denk 2020 of zo. Wat denk je, Freek? Is dat iets kort? Het is rond 20 meter. Ja, dat klopt. Ik denk misschien wel meer. Nou, lekker begin, ja. Maar ze bij die insprong zeiden ze dat net. Hè. Hij liep alsof hij er wat omheen draaide. Het eigen wat zwier, maar hij bleef mooi hingen. 20,06 we dus. Tje. Dus voor de 20 meter. Het is een mooie start. Dus had er die trui voorlopig stevig om de schouders, want dit telt mij voor het klassement. Ja. Vierste batten. Zullen we naar Noah de Boer. Ja. Een toptalent bij de Famkes. Ja, tje. Die neemt de leiding voor de Oh, maar bij de jongens zijn wat hier gaat gebeuren. Dit is Wieber Jongsma. Die gaat helaas te scheef. Dat er op verliester meters, want ja, hij ziet heug genoeg. Worden weer wel op het baltje gang, maar Wieber Jongsma uit Jouren. Vroeger gingen we daar rekkenskongers, maar hij komt nu uit voor de afdeling Drielst.
is 1553. Dat komt wel in de buurt, maar dat het baltje op 1566 luidt, dan denk ik... Had de ruggang weer een iedere nijpersoon gegaan. Maar goed, hij had nog 2 sprongen. Dus hij weet het plakje. Dat is het inderdaad. Ik krijg net 15 meter 44. 15 meter 44 noteren we dus natuurlijk. Ligt dat wel duidelijk bij. voor Ja, Wieberen je kunt natuurlijk Jongsma. niet bij de wien, Leidt er voorlopig opdelen, tweede mee. Want ja, je kunt er de stak er wel wat op zetten. Als je geïnteresseerd bent in live toesgestaan, dan kun je Nou, even de boer start weer thuis op een direct, tablet of op een heel telefoon erg of op een sterk. laptop 13 meter, naar de 50. site van de FLB. En je klikt dan de wedstrijd om van Burgum, dan kun je live de scores meisje. Wij zijn even de verbinding kwijt, dus vandaar dat En wij nou de boer wat steeds wacht je in de finale. mij Maar toesgestaan. is het wel wedstrijd waar we hem trots Maar de op 2006 van naar het bronsmeisje in aanval de eerste en die 15-44 die we krijgt signaleren. Wie de jongens is de nummer 12. Dit is Boa Westert. Boa Westert, die had... Boa Westert, wat Nee, die het hij wist nog wel droeg. wedstrijden, Maar nee, dit is net voor waar naar Burgum kamer is. Hij groet even naar de meter van wij maken Ruud. prima in dat klasse. Dat is toch zo weinig mogelijk hoeft te harken. En hopelijk kan er dat mooi terugzetten. Nou, Maar ja, dit weer net een topsprong. Dus we zullen nou even naar de jongenskongens, wat we daar krijgen. Hoi Hannes. Jo. Hoe even bij de chef. Even buurten, tevens op mijn zoon Friso. Friso is een opkomend talent. Hij kent misschien wel eens dwaande ons in Ja. de ronde. Wat denk je, Hannes? Nou, dat gaan we wel vaker, ja. Dus je weet het net met tevens, hè? Eerst naar de famkes. Eerst naar de famkes, ja. Berber Haans. Oh ja, Daniel helemaal, ja. Nee, net een topsprong. Ik heb nog even melden dat bij de famkes onder de leiding gaat. Nou, wat de boer niet krijgt, trekje 57. Dat de eerste afstand bij de senioren van opname staat voorlopig van naar het Bronsma, 2006, keurig. En dat bij de jonkjes, die Reinder Haastra, 1566 de leiding had. Maar we zien nou ja, Jorrit hier, en die springt was... Nee, die gaat te scheef. Dat is jammer, het broerke van Sanne Boustra, dit wie natuurlijk Jorrit. Ik inderdaad voor mijn Nederlands en Fries kampioen bij de jeugdwest. En dat ik ben uit de omjouwing Weensum Driels bij mij had te springen voor als kwallen ben, dan kennen ze vaak één jongen bij namen. En dat is Jorrit. Die kennen ze wat betreft vier hebben. Dat is altijd leuk om te zien. Maar hij gaat nou voor deze sprong te scheef. En ja, mist hij toch meters. Wordt misschien ook wel wat te volle pak door de wien. Hij stiet clear bij de mixklasse. Ik heb wel het gevoel dat het iets minder hut waait als Noorke. Waarom? Maar Deze wedstrijd Ja, en de wien die te steert. Als het een beetje skeer van achteren. ja, nou een beetje zietwind volgens mij. Die BM zal het zo heel van achteren, ja. En vooral voor die wat lichtere springers als Jorrit, ja, die toch een beetje zo'n poester krijgen. Dan waaien ze wat sneller naar de, nou ja, naar de verkeerde kant is. Maar Middelste water. Wieberen Skukken, die had de polste 4, die moet loslaten. Dotter krijgt op tijd en begint ook met het zwemmen. Je houdt me even de gelegenheid om even waarom te komen op die groep jongens. Want ja, een van de grote favorieten kan dit seizoen net in actie komen. En dan had ik het over Brent Monsma, terwijl hij Fries kampioen nog. Hij begon dit seizoen met het hoogste PR van alle jongens, namelijk 37, dat hij de vliegen hier sprong. Dat is intussen dus inhellen op zijn levens. Ja. Maar dat is die opname van Brent Monsma. Maar die had bij de wintersport een ongemak gewoon, enkel brutsen, zitten nog pennen in en schroeven. En naar zijnheid is het maar zeer de vraag of hij dit hier wel on liepen tak komt. Ja, het is zijn laatste hier bij de jongens. Hè. Ja. Hij wie hier van de topfavorieten, maar ja, dat is dan Ja. bijzonder sneu, hè? Ja, zeker. Sokken moet je er wel bij horen. Nou ja, en dan wie een mooie concurrent best natuurlijk. Ja, ik dat, ja. Zullen we nou op het eerste afstand Berber Haanstra die echt te wie het te wetter gaat. De jeugdwedstrijd. Riemer Zielstra. Ik zei Bij de jonkje. jongens. Ja, dit leek het erop.
Helemaal. Oeh. Ja, die neemt de laatste klimslag. Zeg er al wat de volle uit zo'n bed. En ja, zijn hoornblummer hing je en dan donder je eigenlijk voorhoed eruit. Nou ja, dat gaat gelukkig goed. Even naar de broer. Handje tikje. Ja, valt mij. Maar goed. Ja, zijn orenbroer is Nederlands kampioen junioren, hè? Ja. De Zielstras van eerst hem, Liepen bij Drielst, maar die leveren je wel winnaars op, voorlopig. Riemer die had als jonkje altijd de strijd ongeëmaat met Sietse Lefferts. Ja. En dat weer altijd goud, zilver, om en om. Maar die had Sietse Lefferts nog echt jongen. Ja. Die had nog wel een stukje in de helling, maar het is mooi dat hij nou ook in deze jongensgroep zit. Want Ja. eerlijk is eerlijk, het is elke keer natuurlijk een beetje afwassen wat er omkomt, maar Ja. ik denk dat je er potentie in zit in Zeker. deze groep. Zo, dit ligt echt heel goed te gaan voor Fijke. Fijke Stellingwerf. Die springt direct al richting de jongetje meter. En dat is voor Fijke top afstand. Jammer dat hij krijgt op het einde net heel nog goed uitgaan. Ik denk dat het een hele hoge 18 wordt. Maar een mooi begin voor Fijke. Ja, het is altijd leuk. Als je dan zo'n winter uitkomt, dan zie je dat al die jongens weer een stuk rutter worden binnen, een stuk sterker. En dan kan je gelijk zien ja, hoe ze de winter uitkomen binnen. Nou, en bij sommige jongens is dat gigantisch wat een verschil dat het soms oplevert. Ja, zo'n Sietse Lever die kwam van een 18 meter per al. En dat je dan in één wedstrijd naar de 20 gaat, ja, dat is ongelooflijk. Dat rijdt er net nog een keer, denk ik, 12 meter in één wedstrijd. Hij had het al een keer eerder niet. Ja. Hij kwam in één keer van 15 naar Santje en hij ging nu van 18 naar 20. Ja. Maar van 20 naar 20 is Ik ook al denk, net nee, dat is een heel eind. 50 zullen op het boord staan toch nog van Riemer Zielstra. Zo. Daarbij is hij nog 12 zelfs. Ja. En maar vlak achter de nummer 1, maar ook Ja, hoe dan hier weer daar gewoon- een volle meer in zetten. Moet weer gewoon 16 heel west sowieso. Hieke Vogel. Nee, Nienke Kleinvelder. Komt de Ja. rest van Wijzing, Nienke Kleinvelderman. Rijdt weer 10 op de Ja, op zich net een rare sprong, hè? De verrassende winnares van het Heidenskip. Ja. Dus ook in die groep hebben we al verschillende winnaars gehad. Ja, en Nam, dat is ook altijd leuk. Of Nam die wat, die extra groeien. Bij de jongens topklasse. Even naar Jasper Haastra. Brengt u bij de jongensscores bij de 8e deelnemer. De thuisspringer hier, Jasper Haanstra. Loop komt goed uit, insprong is mooi. Dit leek het op zich heel mooi te gaan, maar coach Agen die zegt het al gebeuren. Hij leek al te vol naar achteren gaan en nou ja, hij zal het zelf ook wel terug hebben, want hij liet gelijk los. Maar dit ziet het zin aan. En ja, dan ben we eigenlijk alweer op. Nee, Hieke Vogel mag nog bij de vrouwen, maar, of bij de famkes, maar dan ben we al door de eerste ronde heen. Danny Kleinvelderman komt tot 12 meter 44 en Bergman komt inderdaad op de tweede plek. Had zij dat in één ronde? Nou, en we kennen voor Fijke Stellingwerf nog een 8 zo'n 80 noteren. Daarmee zit hij tweede achter naar Bronsma. Voor Fijke wie dit wel het, nou ja, zijn vierde van het jaar, dus dat in de eerste sprong van de wedstrijd, om deze omstandigheden, dan belooft het eigenlijk nog wel wat voor de rest van de wedstrijd. We zullen nog even zien wat Hieke Vogel doet, uit mijn naam. Had je die basis pakken kunnen in die eerste sprong, of in die eerste periode, ja, dan zit in ieder geval safe wat betreft PD. Er komen wat loeden binnen dat de ene microfoon net te verstaan is, Hannes. En dat is mint. En dient dus heel goed. Dus dank voor de meldingen dus. Wij kunnen dat heel handig oplossen, maar dan moeten we even in Amsterdam. Dus ik neem even de microfoon van die oor en dan doen we het op die manier. Dank voor de meldingen thuis. Wij hebben een heel soort trouwe luisteraars en we willen natuurlijk graag dat het lood zo goed mogelijk bij jou binnenkomt. En op deze manier kunnen we dat voorlopig even ondervinden en zien of we hier onder techniek werken kunnen. Nou, Hieke Vogel is de laatste in de categorie famkes. En wat kan die hier zien in die eerste ronde? In elk geval een droegsprong. Dan kunnen we constateren dat na de eerste ronde bij de famkes
De leidende positie in handen is van Noah de Boer met 13,57. Dat bij de mixklasse senioren, dat er Nart Bransma geweldig uiteenzet is met 20,6 meter. Hij springt beter als Jirren. En dat bij de jonge stapklasse op dit stuit op nummer 1 staat Reinder Haanstra uit het Heidenskip met 15,66. Ik hier nog even terug, want we komen op de eerste batter weer bij Sietse Lefferts. Nou ja, dat is het verhaal eigenlijk van Aron en Waasdje. Als je zoekt naar het leeftijdsklassement van alle leppers in heel Nederland en dus in de hele wereld, had hij de primeur te pakken. Want hij is de eerste lepper van 15 jaar die de grens van 20 meter passeerd had. Dat record stier in handen van uw Hollandse collega Reinier Overbeek. 1981 lepte hij destijds als 15-jarige. Maar dat is dik uit de boekensprong. En wat kan er nog meer uit de handen komen van deze man uit Boetenpost? Sietse Lefferts. In de vorm van zijn leven. Kan die nog een keer zak knallen? Hij had je vliegen hier een rondje met stok dienen en kwam toen heel vier. Het notenwetter. En had nog één sprong oer, want ja, maar die tredje 4 van zijn eerste sprong stiet hij vijfde. En dat is geen finale, hè? Nee, de verwachtingen zijn misschien ook wel hoog. Ik denk gelijk wel misschien dat er het werkelijk doet, maar het is een heel eind, die 20 meter. Nou, Dietmar van der Wal die rijdt de oerenkant nog wel. Maar ja, dit is net een topsprong voor Dietmar. Maar inderdaad, ziet ze die, ja, ik gang nooit te wetter. Stok stier volgens mij correct wat te vieren. Wie nog een goede loopingssprong. Alleen ja, het moet gewoon kloppen voor je een topsprong meidje. Maar hij zal het weten voor de volgende sprong zetten hem waarschijnlijk iets dichterbij. En dat er hetzelfde. En dan, nou ja, kan er mij gemak die finale nog helden. Zullen we dat bij de Famkes kleersteert weer de eerste deelnemster Nienke Kampen in haar eerste poging. Gang ze te wetter. Komt tot 14 meter 34. En Hieke Vogel, daar kunnen we nog 11 meter zone 40 kunnen daar noteren. En dus is het voor haar echt zaak om nou een afstand op papier te zetten. Nienke Kampen. En dit gaat beter. Dit gaat al beter, maar net goed genoeg. Want ze vertrouwt het net. En dan moet je kiezen voor de veiligheid. Als je twijfel je loslitten, want het wetter is aardig zachter als de rane. En daar gebeuren vaak de ongemakken. Die rane kan het wijzen, hè? Ja, op zich is die rane zelf nog redelijk zacht. En daarachter zit natuurlijk wel een wetterkering. Dus als je inderdaad twijfelt, maak je altijd een zwaar dat je, nou ja, lever wiert springen. Maar goed, die springers die hier op dit niveau springen, die weten dat ook. En wat we bij Nienke vooral zeggen, wie dat ze krijgt op het moment dat ze aanzetten, hier is eigenlijk nog een hele meter haast hoor. Wie die, ja, de oerong net fantastisch en misten ze misschien wel de snelheid of het rugtepaard in ieder geval om rugtoer te gaan. En ja, dat is wat schande, want ja, hij had 2 keer wiertsprong, daarvoor kom je net uit het Heidenskip. Wils bij de jongens Jurre, de thuisfavoriet Jurre, al kleersjoggen. Ze krijgt goed voor 14,29. Dat leek op zich best een goede sprong te werden, dus zien of we dit uit kunnen bouwen. Nee, deze pol staat vol te vier. Ja, en als je het derde punt net haal je, dan is het heel makkelijk in deze sport. Dan ga je wierd. Middelste batter, staat Kleer minus Smit. Eerste sprong, 14,22. Ja, dat is natuurlijk wel een droegsprong. Maar ja, als je wend bent om zo'n 18 meter te springen, is het natuurlijk matigjes. Hij zal dus meer wollen. En ken dat nou in deze sprong. Er zit al een rare dribbel in de loop, maar dat had er wel vaker. Het gaat nou toch wat te vlug hoor, maar wel droeg. En dit is roem oer die line van 16 meter. Dus ja. Nou ja, hij verbetert hem al wat, maar echt heel bleed zal er net wezen in mij. Nee, het is een lietse zandje meter misschien. Zegt hij heel. Zoals je weet, het meter een stokje del zet. Dus wij bij de dames nou een klein meisje voor Sanne Boustra. In het Friese vlag t-shirt of tenue. Zit op dit moment tweede. Nou de boersprong krijgt wat verder dan haar.
En hier komt Sanne. Dit liep het op zich wel goed. Springt richting die tolverdraaiing van Krek. Dus dit is net echt een verbetering. Dus ja, ze had nog één kans straks om voorbij Noah te springen. Ja, het is close. Ik denk dat ze nou correct wel hoe die line is van 30 meter. Maar nou, dan gaat het om centimeters. Het is nou van lang net wat ze kennen. Goh, en op die middelste batten daar staat Nart Bronsma. Ja, Vliene hier een dramatisch seizoen. De eerste wedstrijd die moet post wonder. Toen pakte direct die Frieske trui. En daarna had er nooit één wedstrijd weer won. En eigenlijk hellen er amper de 20 meters nog. En dat weer, ja, echt voorzien door natuurlijk als regerend Fries recordhouder en meervoudig Nederlands en Fries kampioen. Een heel mager seizoen. Nou, zou er in ieder geval geen afscheid nemen. Dus hij is onder slaggang van de winter. En ik moet zeggen, hij maakt het ontnota op mij een volle betere indruk. En hij had nu al 2 truien sprongen, verder als Vliene hier het hele seizoen. Dat zei toch wat anders. Dat is zeker een heel soort. Dus wij hier op jongens nog even Reiner Haanstra joggen. Die hier nou wel heel goed in de rafstak zit. Ook gewoon recht toegeeft. En gewoon een persoonlijk record denk ik. Hij leeft waasje Santje 09. En ik ben bang dat dat onflarten gaat. Het ligt erop. Zeggen ze al, hij corrigeert bij het klimmen nog een beetje. Nou, daar staan op zich die Haanstra echt wel onbekend, maar nee, dit... Santje 64, een nij persoonlijk record. Tweede wedstrijd, tweede PR, Wils Wijsjoegen en Nart Bronsma. Want kan die nog verder dan die 2006? Nee, in deze sprong net. Hij zal natuurlijk echt wegen, want hij had eigenlijk maar één doel. En dat is om zijn stokoude PR, dat staat op 4 van 21 meter 68. Dat zal er onvallen worden. Dat wilde hier in Burgum doen. Dit is een hele mooie accommodatie. Maar deze sprong had er te volle wegen. Dag Jan Hospers. Wij staan ook even op een kick, Hannes. Hè? Meestal zitten we achter de schermen. Nou, de wedstrijd is in afliep. En wat kan de leadster bij de Famkes? Noah de Boer. Noah de Boer kan die hem... Nee, kan hem net recht horen. Die ziet het echt de grenzen op. Want zo is het speeltje echt weer. Hoe stariger je oergen, hoe verder de sprong worden kan. Maar ja, daar zit echt de crux, hè? Dat is het moeilijkste, ja. Dus, het is even dat plak vinden waarop je genoeg tijd had om de pols uit te klimmen. Maar goed, die sprong van Nart, ja, in loop zegt er al, krijgt net lekker uit. Dus hij zal daar misschien iets in oppassen. Maar nou ja, hij had al een goede 20 meter staan. Dus dat is voor deze wedstrijd al een lekker begin. En waarschijnlijk, je weet het net, maar hij had in ieder geval een goede voor de finale. Ik probeer nog in het begin van het seizoen toch wel wat scoresrecords sneuvelt binnen. De wedstrijdleider Sietse Hilbrand zocht dat alles gaat zoals het jet te gaan. De controle is er. Dat het goed is, had hij het doen net druk. Hij had alleen ingegrepen bij calamiteiten en daar hoop je vanzelf net op. Nou, Wieberen Jongsma, die krijgt 15:45. Ja, die weigert nou echt te volgen. Ja, die had natuurlijk zien dat er voor hem toch een Reiner Haanstra Santje meter 64 geleerd is. Ja, dat had Wieberen Jongsma nog nooit niet. En dan moet je wegen. En bij wegen je het vaak en wie het pak. Ja, en iemand die echt grote plannen had, dat is de jongen die zich nou kleden maakt, of eigenlijk die zijn Poolse lid kleden maakt, Jorrit Boustra. Hij zette een lange lengte top erop. In vergelijking met Wieberen gebeurde dat nog net. Dus we gaan zien hoe hij straks zich zijn sprong zal gaan. Terwijl we eerst naar Boa Westers joggen op de middelste skons. Krijgt goed voor 4:34, wie je net een topsprong gangskeef. Hopelijk kennen dat nou beter. Hing het wat bij het klim of bij de insprong en gaat nou weer te scheef. En het liep het boetende sector te wijzen. In elk geval net een verbetering van wat er correct sprong. We beginnen verder met Wieberen Schukken. Wieberen Jongsma. Ja, die ging inderdaad te wetter.
En dan zullen we bij Daniel. Oh, dit liep het heel... Nee. Het is soms lastig zien dat de Pols in het midden bloot staan. Of er nou wol of net oer zal gaan. En ja, zij liet hem eigenlijk al vrij snel los. Waardoor dat je het misschien niet helemaal sjoggen. Maar ze viel het vaak zelf wel om. Deze Pols die we hier net oer het derde punt gaan. Hier krijgt we even nog Bo Westert. Die leeft in een mixklasse. Maar als het klassement naar Joert net verhoort, staat hij in de volgende ronde. En dat is na de wedstrijd in Boetenpost, Takkenbieke, na 4 wedstrijden. Zou hij dan topklasser wijzen, want hij staat gewoon op de 8e plak. Datzelfde geldt in de mixklasse voor Arne Galema. En datzelfde geldt in de mixklasse voor Nart Bronsma. Nou, Arne Galema zal hem net verbeteren, die is nog geblesseerd. Nart die had een geweldige 20 meter erbij zet, dus die zit sowieso denk ik de volgende ronde weer vertrouwd in de topklasse. Maar ja, de andere jongens komen straks al een keer nog in actie, dus er kan in 2 wedstrijden een hele protte verhoren. Wij pakken het op bij de categorie jongens, bij Jorrit Boustra met die hele lange polstok. Hij gaat ervoor, maar hij gokt te vol, hij viel het eigenlijk direct wel. En dan is de sprong volslijn misleren direct al. Maar ja, niet gewaagd is niet gewonnen. Nee, hij had die Pols net zo heel 4 in het wetter staan. Dus had hij weens wel heel op zijn concurrent. Dan zal het wel wijzen dat er een langere lengte Pols uit kan klimmen. Nou, en klimmen dat kan er super goed. En dat is die jongen nou de onkomende jaren nou grutter en wat zwierder wordt, dan komt die Pols vanzelf 4 in het wetter. En dat is wel leuk om te zien hoe toch iedereen zijn eigen techniek daarin had per jaar. Germ begon ooit extra heel soort klimmen. Nou ja, als het bij Rino zit, dan is dat wel bewonderingswaardig om dat te zien. En bij Germ had het natuurlijk ook Germ Terpstra. Ja, het is vandaag vanzelfsprekend, maar we hebben prodelustra's. En die suggereren dat Wieberen Schukken uit Achelen. Nou lijkt het een betere sprong te meisje, maar dat is geen bedriegt. Hij gaat dwarsoer en zwemt dus voor de tweede keer. Ja, zo simpel als het spultje eruit ziet, zo complex is het. Er kan zoveel misgaan onderwijs. Na de loop, de insprong, het klimmen en de uitsprong. Daartussen kun je falikant onderuit gaan. Dat is eigenlijk bij Riemer Zielstra. Riemer Zielstra weer krijgt een goed voorbeeld van. We zien eerst Berber en dit is een hele goede sprong. Berber Haanstra, ja, ik roem over de 3 meter, dus die meldt zich toch in het klassement bij de Famkes. Daar staat nog steeds op de eerste plak Noah de Boer met 3,57. Tweede plak op dit stuit is voor Sanne Boustra, correct over die 3 meter, 3,01. En ik denk dat Berber daar nou bij komt. Ja, die komt er zeker bij. Ik denk dat hij op het tweede plakje zelfs pakken zal. Er wordt digitaal met, ja, 3 meter tredje. Mijn stip op 2, Berber Haanstra. Het zusje van de leider bij de jongens, Reinder Haanstra. Maar bij de jongens staat eerst nog clear Riemer Zielstra. En daar zit natuurlijk volle meer in, want ik voel zo raar uit de stok bij. Ja, zien dat er nou wel goed van kan. De insprong is wel goed, het klimmen lijkt het echt wel goed. Als er hem nou met trouw helpt, ja, dit is echt een hele goede sprong. Dit is een hele dikke 16 meter. Wat het luidt op 16 meter, zo'n 40. En dus zeggen ze dat nou de laatste paar slagen, dan drukt er iets meer met zijn voet. Dat er hem eigenlijk, als er hem met de hand losliet, ja, dat er eigenlijk die pols een beetje voordrukt. En daar ging het ze correct in de eerste sprong mis. Ik denk dat die om en nabij dezelfde afstand ooit best weer. Maar we zullen zien wat er op het scoreformulier komt voor Riemer Zielstra. Pakt hier weer een mooi afstand. Maar het is het correct net, 16 meter 40. 16 meter 40. En dan, dan staat hij voorlopig op het tweede plak in die groep. We hebben nog 1 ronde te goed en nog een sprong van Jasper Haanstra, de tussenspringer hier in Burgum. Maar we gaan eerst naar Fijke Stellingwerf van de mixklasse. 1880 hier er niet eens correct. Ken daar nog wat bij? Nou, in elk geval net in deze sprong. En dat betekent dat we
In de mixklasse alle deelnemers 2 keer in actie zien. Die gaan nog recht op 1 volle ronde. Daarna zullen de besten kans maken op de finale. 4 op kop staat der Nart Bransma, 20 meter 6. Tweede plak voor Fijke Stellingwerf, 1887. En derde voorlopig Minne Smit met Santje Tretje. Wat gebeurt je? Mijn Nienke Klein-Velderman. Liep het net helemaal goed deel te komen, maar het valt mooi. Die komt echt in de buurt van dat baltje. En pakt hier weer direct een top 3 positie. En dan denk ik dat ze haar onmiddellijk weer in de top 3 meldt. Zij stier niet correct treden met die 12:45. Daar is nou aardig wat biek aan. Ja, de beelden worden voort even waarom, jongen. Dat ken natuurlijk, want deze livestream is echt via de iPhone te volgen. Mooi weer om te spelen. Het kan alle keer in techniek staat voor niks. Tredje 39 en daarmee stiert ze met stip op het tweede plak nou. Verrassende ontwikkelingen daar in die interessante famkesgroep. Mij werd een protte jeugdig talent trosstroomt is. En die liet aan zien. Knap. Brengt u in de groep jongens. Want daar staat nog 1 deelnemer op de list voor de tweede ronde. En dat is Jesper Haanstra. Nies correct. En wie het sprong in zijn eerste sprong. En nu moet hij om in elk geval bij de top 3 te komen minimaal 15:45 springen. En dat redt er net. Nee, stok werd er 4 hè? Ja, ik denk dat er een stok 7 verder stier dan de eerste sprong. Toen liep het erop alsof het correct net hellen. En nu zei ze eigenlijk al, dit wordt hem net. Maar misschien dat hij loopt nou echt wat minder weer, dat weet ik net. Want hij is natuurlijk al een keer weer geweest, dus die spieren binnen wat kouder. Dus zwaar hier dat je snel even onder de douche springen, warm draaien, kleermaatje voor de laatste sprong. Want ja, er moet nog wel even wat gebeuren wil Jasper Haanstra in de top 3 komen. Nou, dan zien we bij de famkes nog Hieke Vogel. Dat is de laatste springster van deze tweede ronde. En dan gaan we weer naar ronde 3. Hieke Vogel uit Menaan. Noteerde Alverson 40 in de eerste sprong. Wat kan Hieke Vogel in haar tweede poging? Ja, dit is beter. Dit ziet er keurig uit. Voorlopig, lange slagen meidje. Nee, je toch uit koers. Te gauw eruit. Nee, Hieke liet het omkomen op de laatste ronde om misschien toch nog in die top 3 te komen. En dan beginnen we in alle 3 categorieën die het nou op het batten staan weer naar de nummer 1. Dat betekent bij de famkes dat dadelijk kleersteen gaat Nienke Kampen van het Heidenskip. De middelste batten Dietmar van der Wal van het Heidenskip in de mixklasse, senioren. En bij de jongens topklasse, ja, daar zult nou toch wel wat druk zitten op de schouders van deze jongeman. Want ja, ze springen je op een bijna 20 meter 48. Alleen nog Isbrand Galema weer verder die wedstrijd. Was hier een jonkje de wedstrijd man. Maar Sietse Leffert zit nou gewoon op plak 5 met tredje 05. En zul je toch wel even mij willen naar die finale. Want ja, dit is wel een kans waar het 4 sprongburger kan. Ja, we willen er eigenlijk wel bij gaan. Dus we gaan zien wat, hoe hij nou omgaat met deze ja, toch wel lichte druk. Eigenlijk is het net niet eens zeer druk, want ja, hij kan het met 2 vingers in de neus springen. Maar ja, hij krijgt gewoon 1 keer wierd en 1 keer te briek. En ja, dat leidt dan toch vaak onder de loop insprong. Dus ik denk dat ze zorgen even horen dat we eerst Dietmar van der Wal krijgen op de middelste skons. Die begint eerst maar in. Dietmar, die zit nou wel een stuk beter in een stok. Maar gaat een beetje scheef. En zorgen we naar de jongenskons Sietse Lefferts. Sietse Lefferts voor zijn laatste kans om Joert in elk geval in de finale te komen. De onren is traditioneel goed. De insprong is echt goed. En nou hoort het de punt in. En daar komt er on, hè. Daar komt er on. En hij verpulvert alles. En dit kan Sietse Leffert dus. Misschien had er die druk wel nodig om even eruit te komen. Maar wat liep het dan echt makkelijk, hè?
Dit eigen zo makkelijk. Dit liep het, ja, dit is fantastisch. Nog een lijn bij 18. Nou, dit is Ja, en met twee vingers in de neus. Het is wel een dikke jongetje wezen. Dus, De tweede line leidt op 18 meter, Hannes. jongen, ja, wat een eind. Dat er net die 20 hier sprongen, wie dit misschien wel zijn eigen persoonlijk record geweest. Het Nederlands record. Bij de Famkes zeggen we Nienke Kampen. Ja, maakt de hand op de poort voor Nienke Sietse Kampen. Lefferts. 9 meter 62. Nou! Dat is weer een hele lekkere Wiels sprong. Nienke hier in het Zaalland kunnen we melden dat Sietse Lefferts voor het eerst in zijn leven een keer een 9 meter sprong noteert. Die hier de namelijk oerslijn. 9 meter 62. Wat is er toch mogelijk met deze jongen van 15 jaar? Het lijkt soms wel zo'n ongeleid projectiel. Het kan in één kan het zo'n eind verder. Ik had het nooit bij een zo extreem meemaken, toch? Het is wel een jonkje, als toen Sjust en Soer is misschien ook wel wat ouder inschatten. Hij is vrij groot en sterk. Maar dus Sjust het nog gewoon, hij had die loop, die is strak, hij had die insprong goed te pakken. En als dat één keer klopt, ja, dan kunnen zulke jongens gewoon super goed klimmen. En hij ramt die stak uit als is het niks. En dit liep eigenlijk gewoon een soort van trainingssprongje. Die net als dacht, dus dit is een jongetje 60 sprong, maar super goed die van hem. Jongensklassement. 1962. 2048. Ik denk dat hij, als het klassement was, hier de topklasser was. Ja, nee, dat kan er zich qua afstand nog maar meer inderdaad. Makkelijk. Ja, nee, dit is een super goed begin. Nou, de wedstrijd is echt hier nou. En gelukkig gaat Sietse Lefferts dus mee naar die finale. Want ja, als hij er niet in zit, dan mist er wat op dit start. Hij is op dit moment de attractie in Vierlepen Friesland. Minne Smit staat op dit stuit in de mixklasse op het tweede plak met 17 meter tredje. Nou, daar zal er wel graag wat bij gaan willen. Dus dat is mooi. Die zwaai is wel goed. Hij maakt het meters. Verbetert hem echt wel wat, denk ik. Maar Om en bij dezelfde sprong, krijgt hij de zandje tredje en daar zullen nog weer in de buurt komen. En dat doet er dan dus nou. wij zullen weer een Frieske trui achter op een schaar staan. En wel bij de Famkes. Maar hier eerst bij de jongens gaan we naar Jurre de Jong. Plaatselijk favoriet hier uit Burgum. Ja, en hier komt Jurre, de aanloop. Maar die zocht eigenlijk bij de insprong. Sprong al Neslieriën. Springt wie het. En is geen finalist, jongens. Sanne Boustra. Sanne Boustra. Top 3. Sanne Boustra. Toen zijn net meer. Oei. Want Sanne Boustra stier vierde met tredje nullen. En mist hier in Joort als klassementsleider de top 3. in deze sprong. Spanning al om in de Famkesgroep. Verrassend inderdaad. Tot nota is het Berber Haastra op 3, Nienke Klein op 2 en Noah de Boer nog steeds op 1. En Noah de Boer had nou de kans om haar leidende positie te versterken. Tredje zo'n 50 is, in haar eerste sprong is nog steeds de vierste van de dag. Wil wij zorgen dat de man op de middelste sprong na het brons maar zijn pols weer zetten had. 20 6 wie zijn eerste sprong. Tweede sprong, ja, loop insprong wie je net fantastisch. Draaide wat omheen en sprong toen wie het. Dus we zullen zien of hij les van die keldhoorn had. Of dat er nu nog een topsprong kenmerkt. Want hij ziet natuurlijk dat de jongens gewoon in de buurt komen van zijn afstand. Dus hij zal er zelf ook wel weer in wat bij op gaan wollen. Ja, het is ik rekening voor de Leppers, want zoals ik al zei, na 5 wedstrijden is het eerste promotie-degradatiemoment. Dan wordt gewoon zien op basis van het klassement in welke categorie als komst. Nou, net als voorbeeld even nemen hier op de middelste batten Nart Bronsma. Zetten uiteindelijk dit hier in de mixklasse, zie je dus net in de top 8. Maar staat gewoon bovenaan nou, want dat kent in de mixklasse. En die zal na 4 wedstrijden, misschien wel in een Frieske trui zelfs, gewoon voortdaliks weer waarom promoveren naar het niveau werd hij natuurlijk eigenlijk echt toezet, hè? Ja, nee, Nart is een topklasser, is net een mixklasser. Dus we zullen zien. De onderin van Nart liep het een stuk beter dan correct. Insprong, nee, correct net genoeg. En dan is er helaas weer wie het. Dus ja, ik neem gewoon dat Nart voor mij gaat naar de finale. Dus hij had nog even de kans om even rustig op te waren. Maar hij hoeft zich net gelijk te haasten voor de finale.
En ja, wie kennen ons eerst even opmeidje voor Reiner Haanstra. Die kijkt op dat zandje 64 kaan. Springen gelijk 2 tegelijk nou. En opdrijvers. Ze zit goed in stap, maar En niet te snel. ja, we zullen 2 springers tegelijk. En ja, Reiner, beide sprong net voorbij hun vorige sprong. Noah de Boer verbeterde haar net. En Reiner Haanstra komt echt net voorbij die zandje 64 van krijgt. Wilste wie hier een wat onhelpt, want wie zit hier wel een beetje smoek, maar we jaren wel. Ja, vanuit Bransma Kevin Al van Bos zei ze dat hij zijn vierde sprong al wel in de voorronde doet. Dat had als grote voordeel dat die meetellen voor het klassement. Er zijn een aantal jongens die het in de finale verder sprongen. Ik neem een Isbrand Galema, ik neem een Freek Kramer. Mij zien 2057 in de eerste wedstrijd. Ja, die winnen dan wel die wedstrijd, de dijtitel. Maar die finale afstand telt net voor het klassement. Het is wel eens wat moeilijk uit te lezen. Maar dat zijn de regels. Alleenig de eerste sprong van de voorronde telt mij voor het klassement. Nou hebben we straks hebben we de vierde wedstrijd aan. Dan tellen de 2 beste afstanden. Takkenwieke zaterdag is de wedstrijd in Boetenpost. Dat is de 5e wedstrijd. En direct daarna wordt het eerste promotie-degradatiemoment bekend. Dus je kan na 5 wedstrijden al een klasse omheen of naar onderen. En je kan zelfs vanuit de eerste klas naar de tweede klas degraderen. En andersom. Dat gebeurt na 10 wedstrijden weer. En na 15 wedstrijden weer. En dan komen we al aardig in de buurt van het FK. Ja, en dan moet je eigenlijk zitten, weet je, zitten wollen. Dus er is nog wel wat tijd. Maar ik voorspel voorlopig toch wel wat verschoningen in het volgende blok. Ja, dat is wel mooi. Vroeger hier is het 8 wedstrijden, dat het pas naar 8 wie. En nou ja, nou kerst even iets sneller promoveren of degraderen. Dat is, vind ik zelf wel mooier. We beginnen eens een klein maatje voor Boa Wester, maar zien sprong. Ze krijgt 16 jongen. Nee, Boa gaat zwemmen. En dan is het de beurt om Wieberen Skuk om zijn tredde sprong te maken. Wieberen is al 2 keer wietsprong, dus ik ben benieuwd of er nou de andere kant kan halen. We staan op Famkeskans en op de jongenskans ook een deelnemer klaar. Bij de Famkes is dat Danielle Hielema, die staat voorlopig Saande. En bij de jongens is dat Wieberen Jongsma van de Jouwer. Op het 4e plakje voorlopig, dus die zal nog wat ermee maken en dat slag het net. De 4e batte Danielle Hielema. En nou, die gaat misschien wel richting tredje meter, maar ik denk dat ze net oer de tredje is van Berber Haanstra. Dus ik vrees voor haar dat haar wedstrijd hier er ook op zit. Het wordt een stukje frisser. We hebben hier Nies krijgt hier even een dikke windpoester en dan kwallen het even uit. Daar hebben ze wel wat last van, hè? Ja, die wien, dat is funest. Vooral voor zijn volgende springer op de jongenskons, Jorrit Boustra. Hij had de toppen weer op en ja, ik ben benieuwd. Ze krijgt heel te lang net. Alleen nog, ja, hij maakt voorbij de 46 van Riemer Sielstra om zich te plaatsen voor de finale. En dat is wel een mooie afstand waar hij zich op kan richten. Dus ik ben heel benieuwd wat hij in zijn laatste sprong hier doet. Ik denk dat de eerste springer die we nou straks in ieder geval zullen Wieberen Skukker zullen wezen van Achlem. Zet de pols nog even uit de hoorn. Je houdt nog even wat onderwijzing aan de polshouder. Hoe de actuele stand ervoor loopt. En ja, Wieberen had, wat ik correct zei, al 2 keer sprong, of 2 keer zwom. Dus ik ben benieuwd of hij er nou nog een verbetering van mij kan. Ja, nou mooi moment. Hey, we zullen nou op 3 kansen tarriedingen. We zullen dadelijk in 40 seconden 3 sprong. En dan zitten we weer 2,5 minuten wachten, Hannes. Ik pleit er vaak voor, jongens, kunnen we nou net iets bedenken dat we dit wat meer ombeurten doen? Ken dat in die negen? Nou, dat kan wel. Alleen degene die de jachten beginnen, die is daar eigenlijk verantwoordelijk voor. En, vaak begint het Wossa. Alleen dan, ja, het gaat even hoe het uitkomt, maar waar wie het springt. En, nou ja, we zullen eerst even naar de middelste seconde gaan. Wieberen kijken. Komt onderin, springt in. En dit lijkt het een stuk beter te wijzen. Dit lijkt het goed te gaan, maar dan gaat het toch te vier van zijn kant naar links. En
ja, komt er eigenlijk vanuit Achlem naar de Burgum om 3 keer te zwemmen. En dat is, ja, dat is zonde voor zo'n jongen. Nou, wie maakt juist, ja, waar geven we eerst vol in? Ik denk bij de Famkes, want daar staat Claire Berber-Haanstra. En Berber, die staat voorlopig op dat derde plakje. En daar blijft ze voorlopig op staan met die tredje. Want ik die kan haar net verbeteren. Dus die moet nog even wachten. Want Hieke Vogels zo harder nog uitlepen kennen. Nienke Klein-Velderman staat al boven haar. Maar Berber staat nou dus op de wip. Maar even wachten als het genoeg is voor de finale. Ja, dan komen we nu bij de jongenskoers, want daar is iemand die heel wat van plan is. Jorrit Boustra, met een hele lange stok, maar weer lang net over het derde punt. Is dan de stok misschien toch nog wat aan de lange kant? Ja, in ieder geval stiert het te vier in het wetter, want ja, hij houdt hem maar vast en de serrestal dus komt er lang net. Kan ik wijzen dat de oorring gewoon laatste pitstap net krachtig genoeg is. In ieder geval net genoeg gang om hem doorheen te drukken. En dat is jammer, want we hielden hem ook wel graag de finale in gewonnen. Maar het is een keer buiten sector en 2 keer wie het voor Jorrit Boustra. En dan is het de beurt aan Riemer Zielstra. Die kreeg tot 16,40 meter kwam en op dit moment te redden in de wedstrijd lei. De eerste sprong liep ik een dikke 16 te worden, maar ja, toen miste de pols en toen voelde de laatste klimslag eruit. Dus ja, dat net gewoon hier al 2 dikke 16's gewoon. Dus misschien dat er nog een verbetering voor zijn eerste sprong of voor zijn tweede sprong niet zit. En dan roegelen we mooi naar de eind van de eerste 3 blokken. Dat zijn de Famkes, de mixklasse en de jongens. Want op de middelste batte is het wordt dadelijk aan Fijke Stellingenwerf. Die stiert voor eerst keurig op het tweede plak trouwens, hè, met 1887. Betwijfel je als het genoeg wezen zal voor de top 4 jong, voor de finale, maar voorlopig stiert hij gewoon tweede. En hij mij nog een keer. En dan hebben we dat blok gewoon en geven we daar straks op die middelste batte oer naar de topklassers. Maar eerst mijn Fijke Stellingwerf uitkouden beziekje om die afstand, die 1887, nog een keer wat on te scherpen. Een vierde uitstoot, vooral voor het begin van het seizoen en omstandigheden. Het is Joert wat ziekje, want die wien is vlagerig. En als je die op het verkeerde moment treffen en je zit heeg in die stok en je pakt die wien, ja, dan is die sprong natuurlijk ook naar de barabisies. Dit ziet er net zo raar uit, maar ja, daar gaat er al hoe ziede. Ja, en ja, dit is een licht mansje. Nou, hij eindigt in de mixklasse op het tweede plak, 1887, achter naar het Bronsma met die 20.06. En nog voor Minne Smit, die hem toch verbeteren in die laatste sprong. Naar Santje 54. Die draaien, die meisje misschien nog kans op een finale plak. Bij de jongens zorgen we Riemer Zielstra. En Riemer Zielstra gaat nog een eind uit koers. En op de eerste batte, daar gaat het echt uit koers met Nienke Klein-Velderman. Die blijft tweede en mij dus haar opmeidje voor de finale. En nog één sprong te gaan, Hieke Vogel en Jasper Haanstra in beide groepen. En dan gaan we naar de volgende. Ja, het is een simmersport, maar jong is het een wat jestige omstandigheden. Het is bewolkt, wienerig, net al te warm. De meesten die zitten hier wat de blauwbekje. Zo nou en dan willen we even warm van mooie sprongen. Laten we dan zorgen dat onze jonge man Sietse Lefferts uit Boetenpost er een 9,62 meter uittovert in zijn laatste poging. Dan ben je er warm van. We zijn het al, het is een fenomeen, want voor dit seizoen weer 18,69 meter zijn persoonlijk record. Maar is die jongen sprong er daar als 2 meter bij. Dus die hele 9 meter hier er nog nooit hellen. Nou, die had er gehoord hellen. Dus die kinderen weer vinken. De vierde sprong van de jongen ontnota is toch weer op namekamp van Naart Bronsma. 20.06 voorlopig. Nou, dat is aardig. Maar Hannes, eerlijk is eerlijk, de kanon van de topklasse die het aasten komen.
Daar verwacht ik eigenlijk nog wel wat van. Ja, ik verwacht hier nog wel wat vuurwerk en dat geldt in wezen ook voor de juniorengroep. Dus we gaan nog heel wat te goeden. Wils wij zorgen dat Jasper Haanstra en Hieke Vogel de twee laatste van de derde ronde binnen. Als die klaar binnen, dan gaan we ons opmeidje voor de dames topklasse, de senioren topklasse en de junioren topklasse. Ik denk dat Hieke Vogel eerst gaat. Probeer het even een beetje op een wind te wachten. Ik ben er wel wat windpoesten. Dus dat is er nou en dan. Tredje veertje, inderdaad. Dat is de afstand die ze sowieso moet springen om zich in de finale te springen. Daar komt ze maar onderin. Liek het goed. Zit ik goed in de pols en nou dan moet ze als een gek klimmen. Nou, nee, laatste klimslag. Komt ze krijgt net lekker uit met de Jermen. En dan zien we Jasper Haanstra op de jongenskongers. Die zit iets te leeg in de pols en merkt het gelijk al. Dit is net mijn sprong. En gaat voor de derde keer te wetterioen. En dan maakt ze weer eens op voor de volgende groep. Ze hebben jou nog correct even bijpraten, want dan ben de eerste finalisten echt bekend. Bij de Famkes is als eerste eindige voorlopig. Met 3,57 meter Noah de Boer van Exmoire. Op het tweede plak staat daar Nienke Klein-Velderman uit Kouden met 3,39 meter. En Berber Haastra van het Heidenskip met 3,13. Die gaat als nummer 3 mee naar de finale. Ja, in de mixklasse, dat zijn alle senioren, die moeten afwachten wat er straks in de topklasse gebeurt. Want de 5 beste senioren zullen we straks waarom in de finale. Voorlopig daar 1. Bernard Bronsma 20.06. 2. Fijke Stellingwerf met 18,87 en 3 Minne Smit met 17,54. Bij de categorie jongens, ja, hij flikt het dan toch weer, hè. Sietse Lefferts naar een 3 meter sprongje en een wiertsprong. Perster 9,62 meter eruit. Dik op kop. Tweede plak daar, meer dan 2 meter minder. Reinder Haanstra, wel een persoonlijk record, ja. Ik heel netjes, Santje 64. En de derde plak is daar voor Riemer Silstra. De eeuwige jeugdkampioen van Sietse Lefferts met 4,50. Nou, de eerste topklasser is Brand Galema. Die had een loop als een dik, maar hij gaat uit koers. Ja, dan zullen we toch bewaren maar voor de volgende 2 sprongen, hè? Ja, hij zei krijgt altijd in midden. Het mat in de eerste 2 sprong. Dus hij heeft hier al grote plan om gelijk richting de 21 meter te gaan. Maar dat ziet er in deze sprong nog net in. Loop liep op zich wel goed. Dus ik ben benieuwd wat zijn tweede sprong wordt. Dan zien we dat op de juniorenskons Sietse Ketelaar simpel zetten had. Daar lijkt dat een rede baltje op. En op de damesgroep of skons zit Sigrid Bokma klaar, maar ik denk dat Sietse eerst zal gaan. De junioren, de Circuit Plus groep. Circuit tot 20 jaar. Ik zou weer versterkt en dat toch nog maar Sietse Ketelaar. En die het ook heel goed in het handschip. Hij wist ook zo weer een kaart te verbeteren. De wienheld bij correct even aan. Ik weet net, sommige springers die wachten erop, maar ja, we zullen zijn inzien onderin. Je mag op een gegeven moment gewoon beginnen. De onderin is goed, de insprong op zich ek, maar deze pols zit te 4. Liek het alsof hij zich vermeerd na en dan zien we naar de sprong van Sigrid Bokma. Dit liep het op zich goed. Spring je gelijk voorbij de 12 meter, maar ja, get te scheef helaas. En zul je er echt net heel tevreden mee wezen. Nee, het ben geen makkelijke omstandigheden. Ik wou wel te zeggen dat de eerste 3 wedstrijden het waren aardig beter weer. Minder wind, lekker temperatuur erbij. En je wordt, deze 1 juni is eigenlijk het waar tot nu toe het meest. En de wind die helpt er on, als hij aanneemt. Dus dit wordt een opjefte voor de leppers. Want hoe ga je hiermee om? Nou ja, de middelste batte, daar staat een man die dit al jarenlang ondwat. Hij is een grote, sterke kerel, neemt wat gewicht mee, kan ik wat in die wien inhingen, kan daar wat mee omgaan.
Maar hij is ik op leeftijd, want hij is 39. Maar nog steeds going. En ja, hij zit nog steeds in die topklasse. Dus dan doe je echt wat goed, Hannes. Ja, nee, zeker. Hij springt supergoed. Onderin liep het weer goed. Insprong hek het een beetje, maar dit kan er wel doorheen drukken. En oei, dit scheelde nog eens zo hele volle. Helleton krijgt toch wel de oerkant, maar het moet nog even corrigeren. Gooit zelf het gat even wat dicht. Zo van, nou ja, hoe net opnieuw te worden. Maar veel doet er dat wel even toe. Dat is misschien ook wel een stukje ervaring. Hij liet net los, want ja, hij weet ook wie het ben. Dan wil ik eigenlijk een keer zo snel kort. Dus ik spring er nog correct even oer. En ja. Zo is het maar bij dit online. Ja, het is net makkelijk hier in Burgum. Het ben wel de recordskansen van Nederland. De meeste Nederlandse records tienen skreun op deze batten. Ja, dat waren wel even andere omstandigheden toen. Later in het seizoen, dan ben je echt beter getraind. Maar waar weet, bij Sjoggen biedt de vrouwje Jelske Terpstra en die keert voornamelijk te wetter. Pakte net goed beet. Ja, die is in verhouding in het veld een van de lichteren. Beelst weer Sjoggen Jelte Volkertsma uit Himmelen. En die scoort de pols al een goede kant uit. Komt oer de centimeterlijnen. Dus dat is best een redelijk begin. Maar een heel eind uit koers. Want op dit er je strookgang weer, Hannes. Ja, dan wie het wel haast een hele meter verder was, denk ik. Lietse klimslaagjes, maar wel snel. En op zich, ja, een goed begin voor Jelte. Dus de mij blijft me wijzen. Middelste seconde show we nou degene, een van de jongens die deze winter in ieder geval goed uitkwamen is. Freek Kramer, hele constante springer. Had ten opzichte van Vaardig die volgens mij die stok een eind verder in het wetter. Maar is echt inderdaad net een van de zwierdere springers. Dus ik ben benieuwd hoe hij onder deze omstandigheden zal springen. Het hier natuurlijk echt wel een gigantisch goede sprong maken, maar dan vooral ook op de juniorenskons. Ja, Freek Kramer. Dan hebben we toch over de man die de eerste wedstrijd won. Hij weer die wedstrijd net de eerste van de hele wedstrijd. Dat weer junior Germ Terpstra. Die sprong toen Samar 2060. Een nieuw persoonlijk en skansrecord. En hij kan dat 2050. Maar ja, zou wel zijn. Hij die dat in de finale. Die sprong tel dus net voor het klassement. En daar kan er ook nog wel wat broeken. Freek Kramer. Nee. Hij viel het onmiddellijk. Nee, het moet in de volgende 2 sprongen gebeuren. Maar dit is net lekker met dit waar om te beginnen met een wiertsprong. Nee, dat is niet jongen. Iedereen is al koud. Je staat er achterop toch op een korte wachtje. Je probeert wat warm te bloemen. Maar ja, dit Sabine die zie je er alles in. Dat net een ideale start voor Freek. Maar is wel een goed seizoen bezig. Volgens mij hier ook nog een keer 20, 30 uur te holen. Is gewoon constant goed ontspringen. Nou, wij sjoggen alvast naar de volgende springster. Hilde van der Wij van Sint-Jabek. Hilde van der Wij. En die heeft in elk geval roem over de 3 meter. En dat is die in die groep voorlopig in elk geval de eerste plak. Ja, jongen hier naar Douwe Abma die hier liek het een hele goede sprong te maken. Douwe Abma hier, Douwe, hier nog een slag. Nee, hele goede sprong. Dit zal 8 meter wijzen, maar ja, inderdaad krijgt hij hetzelfde als Jelte Volkersma krijgt. Wel wat scheef. En ja, oors dan wie dus denk ik wel 18 heel west, maar Sint-Pierre is op dit moment 1890. Het liep het een beetje uit de richting. Ik ken dat eigenlijk helemaal niet zo goed. Safir zult nog net wijzen, maar misschien wel het vierste van dit hier voor hem. Dus hij is er zelf ook lief mee. 1802, een super goede sprong. En staat op dit moment op nummer 1 in de topklasse. Nou, dan zullen we dat Rutger Piersma op de middelste seconde zien stok alweer in het wetter zetten had. De Fries record, of Fries kampioen. Ja, Rutger Piersma die was Fries kampioen voor hier, maar 21.08. En sjoch nou dat junior Germ Terpstra daar maar 2 centimeter meer achter zit, maar die 21.06.
Dus ook daar groeit de concurrentie en klappert de jonge Rijn onder door van de topklassers. Hè? Ja, zeker. Nee, Germ, dat is een unicum. Dus dat hij nou saboteert als af 4 zou springen, dat hier we nog net verwachten. Maar daar komen we straks op. We zullen eerst zien wat Rutger doet. Dus de loopinsprong liep het, of tenminste de loop liep het beter dan de insprong. Hij zag het gelijk wat en moet dan te volle corrigeren. En ja, zul je net blijven wezen. En het is inderdaad zaak om een afstand te Dan zullen we alvast naar de volgende scores. Ik zie Germ al klaarstaan, maar ik denk dat we eerst naar de dames gaan. Dat we Femke Brouwer eerst volgen. Ja, we de eerste wedstrijd er even bijpakken. Dan zorgen we dat bij de junioren, ontnota Germ Terpstra alles won had. Dat bij de senioren Isbrand Galema een keer de winnaar weer, Nat Bransma een keer en Freek Kramer. En dat bij de jongens Sietse Lefferts 2 keer won, maar ook een keer Martijn Zuidersma. Ja, en bij de vrouwen, daar zorgen we nou dan toch dat Femke Brouwer, die de eerste wedstrijd won, ik weer direct oer die 30 meter komt. En wat kan dan Germ Terpstra? De man in vorm. Ken hij die? Nee, hij had nou de stok een lietsplitsje te vier. Hij flikt het vaak in voor in zijn eerste of tweede sprong, maar ja, had er nou toch met de volle gakt? Ah, deze ziet er wat genomen inderdaad. Het scheelde heel weinig. Hij is binnen een paar seconden er bovenin en ja, had totaal geen moeite met die lange lengte van de pols. En ja, daar zullen we straks ook nog wel even wat doen gaan, maar ja, als je Germ sjoggen, dan is het net een, dan klimt hij op een andere manier dan dat de meeste springers klimmen. Germ had de klimbommen om zijn rechtervoet, maar springt vervolgens ook rechts uit. En er is één oor die dat volgens mij ook doet, en dat is Reinier Overbeek van de Polstokboen Hollanden. En ja, net de minste die Nederlandse recordhouder bij de junioren. En dat is dus wel interessant om te zien van oké, leidt dat misschien onder de klimstijl. Maar de reden dat orenleppers dat net doen is omdat ze dan minder tijd nodig hebben om eigenlijk uit te springen. Germ had eigenlijk beide vjotten om de pols wijhelje voller uitspringen. Maar daardoor had er een gruttere achterzwaai en zwaait er misschien ook wel de voeten bij meer naar voren. Dus het is wat een technisch verhaal, maar we zullen er straks even wat meer op letten. We zullen eerst naar Sietse Bokma op de middelste scores. Die had echt wel zin, denk ik, in een jongetje 20 meter sprong. Sietse, de win je even lezen, dat treft er. De oren is goed, de insprong gliedert er wat naar beneden. En ja, alles mat toch kloppen, wil je even een goede sprong zetten. En dat lukt bij Sietse nou nog even net. Ja, en dan bij de junioren, daar staat ook een naam in, hè? Wisse Broekstra. De libbe heegtijdagen hier in Burgum. Zijn 20 meter 22 is nog altijd het Nederlands jongensrecord. Hij weer toen 16 in plaats van 15. Dat is het verschil. Maar het is wel degelijk verder, nog steeds. En het Nederlands juniorenrecord staat ook hier in Burgum. En dat is 20 meter 91. Daar had er 3 euro in om die 90 centimeter te bieden. Maar hij had een probleem met de loop, met de dribbel. En dat kost het hem meters. Nou, hij komt nu in elk geval richting de Santje Heel 8 meter. Maar die loop is net lekker nog. Maar het is wel even een mooi begin van een dikke Santje meter. Inger Haastra. Helft de derde punt, krijgt net. Zo zorgen we bij oren die direct waarom gaan. Dat is net het geval. Maar nog even waarom te komen op Wisse Broekstra. Hij is dus Friesk junioren recordhouder, 2091. Net meer, want Germ Terpstra had hem eraf sprong bij 21.06. Maar het jongensrecord, dat staat hier nog steeds. Alleen nog, hij weer toen 16 en Sietse Lefferts leepte het die 2048 op zijn 15e. En dat is dus het leeftijdsrecord. Die had nog een iedere tijd om dat record aan te vallen. Nou, dat wordt nog wel een leuk wedstrijdje, denk ik. Ja, nou heb ik gezien dat Sietse er een tak in komen. In ieder geval, wie dat voor Wisse destijds, ja, dat is echt een gigantische afstand. Dus dat doet er niks aan. Hij springt hier in ieder geval Santje 82 nou en dat is op zich wel een redelijk goed begin voor hem.
Loopt wie inderdaad nog net super. Hij had een dribbel, hij komt echt helemaal lekker uit met de laatste passen. Maar dat is iets, ja, dat had er wel vaker les van. En ja, dat is toch iets wat je heel lastig onpassen kennen. Dus het lijkt er in ieder geval op dat er bij deze sprong iets minder les van hier. Dus wil we zorgen dat op de juniorenskons de pols uit de harder waait of eruit drukt wordt. Dus we moeten even wachten. Oh, stak waait even fit voor Timo. Ja. Ja. Wils hier een kandidaat te weten, Timo van der Knaap, doan is de pols naar dat te heljen. Zorgen we bij de Famkes, kleersteen, Pietrix Westra. Maar haar trainer, Bart Helmholtz, zit voor op een skons. Want wat is er aan de hand met de pols? Rutger Haanstra op de middelste batten. Die had de pols aardig in de macht nou. En die begint leuk, want die begint bij een jongetje meter. Debutant in de topklasse, Vliene hier nog junior. In één keer terugpromoveerd naar de topklasse. Nou, dan hij het Savisaku oordingen. En een goede trainingswinter belibben, zo zei het er zelf. Het moet er nog alleen nog even uitkomen. Nou, dan is deze jongetje meter is een aardig begin voor zijn wedstrijd hier in Burgum. Nee, ik zorg dat Pietrix Westra de pols nog een keer zet. Ik denk dat Hans Helmholtz, die daar de polshouder is, dat hij de stok misschien net helemaal in balans houden komen met een dikke windvlaag. Die pols die wordt wel eens wat aan de kant waait. En dan is polshouden niet moeilijk. Ja, zeker. Nou, wij zorgen inderdaad nou dat Timo van der Knaap op juniorenskons zijn pols al klaarzetten had. Wils Bart nog even de laatste aanwijzing om Pietrix Westra uit Burgum jouwt. Ik denk dat we met Pietrix beginnen. De toespringster. Komt om mij de onderin. Maak het snel. Dit liep het heel goed te gaan. Insprong is echt goed. En dan gaat die pols eigenlijk iets te snel over de derde punt. Goeie begin, sprong. Alleen nog ja, de pols moet nog even wat verder in het water staan. Nou, dan schakelen we gelijk weer naar de juniorenskons. Dat is de Timo van der Knaap al klaar. En dit is echt een skons voor hem. Timo van der Knaap. Ja, zeker. Hij is hier de prins van Burgum West. Hij is debutant in de juniorenklasse. Vliene hier nog bij de jongens. En hij begint dik aardig, hè? Een dikke centimetersprong. En ja, Timo, zijn naam staat scan-drukt in het programmaboekje. En dat betekent dat hij regerend Fries kampioen is. Alleen nog wel in de categorie jongens. Dat wie Vliene hier dus. Fries kampioen, hij won de NFM, hij won het Koningslepen, dus hij hier heel goed hier bij de jongens. En debuteert nou in de groep topklasse junioren, met een aardige sprong hier. En laat zien dat hij erbij is in deze talentvolle groep, want ja, die juniorengroep, dat is natuurlijk wel een groep om van te smullen. Hè? Ja, zeker. Er zit een soort kanon, een soort potentie in. Het is gewoon een mooie groep om te zien. We zullen even naar Bouke de Jong zien. Vartier sprong hier een CPR en dit lijkt het wel heel goed te geven voor Bouke. Get deze pols recht. Nee, wat jammer nou voor Bouke. Want ze hebben hem al eens een keer hier 2090 naar van mij springen. 99, dat weer. Die ene lullige rotcentimeter. Maar goed, toen ziet er inderdaad examen maar bovenin. En toen ging die pols wel keersrecht door. Nou, we zullen zien dat hij straks dat nog kan herhalen. Ja, dus blijkt het voorlopig toch dat de deelnemers echt de topklasses nog de nodige moeite hebben om hier lekker in die wedstrijd te komen. We kunnen even melden dat Rutger Haanstra niet krijgt 18,95 meter noteerde. Dat is in de topklasse het eerste plak. Overal staat er tweede, want Naat Bransma is nog altijd de beste senior in de mixklasse met die 20.06. Wij zoeken de Frieske trui van Femke Rispens. Regerend Friesk kampioene. En dat voor een Grunninger.
Want ze komt van Niehoven. Maar Griep Sjerk jet bij het Frieske Leppers. En dus kan een Groninger echt Fries kampioen worden. En daarom had ze die trui om. Want zij is de vrouw in vorm op dit moment. Zij pakt hier in haar eerste sprong voor de leiding. Gaat rond over de 30 meter. Ik denk dat dit al in de buurt van de 40 meter komt. En dat wil ze graag behouden. En is dus koploopster. Nou, Michiel Zielstra. Wat een kampioen. Nou, dit is de regerend Nederlands kampioen junioren. En die pakt hier de leiding in deze groep. En Gruttelange jongen, maakt het per ferme klimslagen. En ja, dit zal richting de 18 meter al gaan, denk ik. Een jongetje bedoel ik, sorry. Ja. Die afstand van Douwe Abma, daar leidt het baltje op. 18.02. En dat kinderen een goedje, die een basissprong tel zetten van 18 meter. 18 size 90, haast 90 meter. Dat is op de middelste scores. Jan tegen de auto, liet ze klimslagen, get te scheef. En ja, dan weet je eigenlijk dat het net een topsprong worden gaat. Hij ook nog de goede van u. De afstand van Femke Rispens in de categorie vrouwen. 14 meter 29, 4 uit de eerste ontnota. Zij gaat onder de leiding in die groep. Daar beginnen we dadelijk met de tweede ronde. We gaan in de topklasse alle senioren in actie zien. We wachten alleen nog even op de afstand van Jan Teerde Nauta. Die ben het Sint-Wurg in Abbegeer. Maar we gaan nog de goede. De sprong van Auke Jan Jilderda bij de junioren. Die komt je van Burgum. Die had ik geregeld. Beste uitschutters. Dus is altijd een gevaarlijke outsider. Hij zal de categorie junioren afsluiten dadelijk met de eerste ronde. En daar in die juniorengroep is de leiding voorlopig voor Michiel Zielstra van eerst hem. 1896. De regerend Nederlandse kampioen. Dat waard hij in Driels. In voor het thuispubliek. Een geweldige sprong van dik in de 90 meter. Ja, hij wil ik meedoen in dit geweld. Want ja, het gaat alle keer over Germ Terpstra en Wisse Broekstra. Maar hij is gewoon Nederlands kampioen. Zeker, ja. Maar goed, 1896 en 21,6, daar zit nog wel 12 meter hard tussen. Dus in ieder geval wie dit al een tapsprong. Dus we beginnen zien wat Auke Jan Jilde uit Burgum ervan maakt. In zijn eerste sprong. Ja, toch een jongen die het echt al een PR had van oer een jongetje meter. Dat die er vliegen hier in het Heidenskip. Jongetje 0-2, dus ja. Hij kent het wel. En nu gaat er te vlug oer. Ja, en als je vlug oer gaat, dan krijg je geen tijd om te klimmen. Kun je geen meters meiden. Ja, en dan is de sprong ijs van een grutpad misleren. 18 meter 96. Douwe Abma op de tweede plak 18.02. Wisse Broekstra, hij leidt trainen. Maar 17 meter 82. Kunnen wij even een tussenbalans op meidje. Voorlopig in de topklasse op nummer 1. Rutger Haanstra, 1894. Op 2. Rutger Piersma, 1885. Op 3. Bouke de Jong, 1832. Dus daar zal nog wel wat onverhoor dadelijk. Bij de vrouwen, mijn stip op 1, Femke Rispens 1429. Daar is tweede op dit stuit Hilde van der Wij 1335. En derde is Femke Brouwer 1326. En bij de junioren kan ik een tussenbalans op meidje. Voorlopig vieren wij de eerste van Michiel Zielstra 1896. Tweede plak voorlopig voor Douwe Abma 1802. En derde is der Wisse Broekstra met 1782. We beginnen de tweede ronde in en ik neem aan dat er nog wat verschoming komt. Ja, dan zien we op de middelste scores Isbrand allemaal klaarstaan. Ze krijgt 84, nou ja, dat is natuurlijk een sprong voor niks. Alleen nog Lieke die oren op zich net in je Sarah. Dus als we dat nog kunnen herhalen, die insprong die pakt er wat mooier terug. Het gaat vooral om de ontspanning. Dit liep het op zich supergoed. De insprong is goed en dan kan er klimmen. Dan kan er meters meidje en dan liep het dit al een stuk beter. Alleen nog hij gaat wat te scheef.
Nou ja, nee, dan red je het net. Dan is het een 8 misschien. Beter dan 1484. Maar goed. Wij zullen zien of het genoeg zal wezen voor de finale plek. Hij had wel 2 records op zijn naam geschreven, want met zijn overwinning van Oranje Waas in het Heidenskip van 2066 is hij de man met de eerste afstand op 39-jarige leeftijd. Wij beginnen naar de eerste partner, naar Sigrid Bokma. En die, toch nog hoorde het punt en zelfs in de buurt van het bolsje. Dus die klimt, denk ik, naar de tweede plak daar. Zal ik een 14 meter sprongje wijzen? Sigrid Bokma, het leek even te misleiden, maar misschien is het nog even die rustpauze. Bij de jongens, junioren mag ik zeggen. Sietse Ketelaar. En die gaat wette vlug. Nee, het is nog net de jongen van Sietse Ketelaar. Eerste keer wie het, nou te vlug. Hij mij nog 1 keer beziekje om in die top 3 te komen. Nou, nog even waarom kom op Isbrand Galen, maar er is een klassement van de 4e sprong op leeftijd. En dat geldt dan voor heel Nederland. Nou ja, wat wel zijn, Sietse Lefferts had dat veroveren op 15-jarige leeftijd, die 2048. Maar Isbrand Galema staat er 2 keer in. Vliene hier sprong er 20 meter 68, toen weer er 38. En dit hier sprong er 20 meter 66, nou er 39. En er is net één in heel Nederland die dat ooit van elkaar gekregen had. Dus dat bent toch in elk geval tekenen dat je nog mij doet. Zeker, zeker. Nou ja, beginnen zijn. Ja, je krijgt een prijs voor, maar het is wel een eretitel. Ja, daar wist het vooral voor. Ik denk dat hij, nu vertelde ze dat krijgt van Johan Eikel Niesbrand. Nou, het is de eerste keer dat er het jaren, dus het is net dat er een heel soort waarde nog on. Leuk voor later. Ja, precies. Vooral voor de jongere jeugd is het 12, 13-jarigen die vinden het vooral mooi. Ik ben benieuwd wat is er man keer, want dit is ik nog een 30 hier. En die wil ik nog aan mij doen. En nou, kent Thewes op maar nou de punt. Oeh. Dit weer toch weer in de buurt. Want het hoeft echt maar 1 keer goed te gaan bij hem, hè? Ja, dit ziet het chin aan. Dat is jammer, want ja, als deze rechttoegang weer dan heen, we denken naar leeftijdsrecord aan, Freek. Het is voor geen 2066. Nee, maar hij zit al wel heel wij op het derde punt, dus dit wie een heel eind kan. Makelaar, hij springt in het water, krijgt de pols op een holen. En ja, had nou nog 1 poging om zich in dat geweld te mengen. We gaan in Jeltske Terpstra, bij de vrouwje. Eerste sprong wie het. Ken ik mijn gemak die 14 meter helje. Maar zit dat er iemand in? Nou, dit is nou een val droeg, maar het gaat nog wat te vlug. Dus Jeltske zulde nog een schepje bovenop de matten als ze mij wil naar de finale. Kennen nog melden dat Sigrid Bokma net alleen nog in de buurt van het baltje kwam, maar eromheen, 1439. Zij is de beste vrouw op nota. En Jelte Volkertsma, ja, die maakt zwemmen. Dus Sigrid Bokma, maar die sprong die het eerst lieke te misleiden. Ze wacht even. Pakt de leiding dus met 1439 voor Femke Rispers met 1429. Dan leidt het baltje waarschijnlijk net helemaal goed, want het lijkt alsof ze correct net 4 genoeg weer, maar nou ja, springt dus wat 10 centimeter verder. Het is een indicatie, hè? Ja, en wie zit er natuurlijk net helemaal recht voor, dus wie kent ik net helemaal goed zijn. Op een middelste scoresmaatje we nu nog eens klaar voor Freek Kramer. Ze krijgt wie het. En ik ben benieuwd wat hij nou zult doen. Dat hij de pols wat dichterbij zet of wat meer op een wien zet. In elk geval moet er eerst eens even naar de andere kant aan om een lekkere afstand deel te zetten. Op dit moment... Ja, Freek Kramer had een persoonlijk record van 20 meter 79. Dat is al een Schotse lijn. Dat is al 4 wielen. Hij is een aantal keren daar wel in de buurt geweest. Hij won de eerste wedstrijd bijvoorbeeld ook met 2057. Maar ja, hij wil ik graag toch een keer die stap terugzetten naar richting de 21 meter.
Hij had mij een ploegje ontrainen geweest met Heidenskip en die man die had aardig werk verzet. Maar ja, het mag er even uitkomen nou, hè? Nou ja, in ieder geval hadden de Pols verder in het wetter. Sjen hoe de insprong nog hier. Dit leek het heel goed te gaan voor Freek. Nee, hij had hem nou wel redelijk stilstaan in het midden. Dus dit is wel het plakje, maar ja, hij maakt dan alsnog recht toe gaan. En dat slagen dus nog net. Dus ja, dan gaat het voor de tweede keer weer. Op de eerste baten zien we Hilde van der Wij. En Hilde van der Wij. Die nou nog treden. En dat blijft zo, want ze verbetert haar net. Die tredje 35 is op dit stuit nog krek genoeg voor de finale. Maar dat zal, ja, dat wordt wel krap, denk ik. Bij de junioren hebben we weer Douwe Abma. Maar die had nou de pols een beetje te vieren. Douwe Abma nog altijd keurig op tweede plak in die juniorengroep. 18,02 meter. Wel een eind achter de nummer 1, Michiel Zielstra, want die had 18,96. Maar voorlopig jet hij gewoon bij de finalisten. Verbeeld ik het me, Hannes, of wordt de win een beetje rustiger? Het lijkt er inderdaad op dat er iets gaat lezen, maar het is met vlagen. Ze krijgt toch weer dat hek en toen haalde het er één keer bij de eerste ronde enorm aan. Maar goed, voor de springers zou het wel fijn zijn dat ze even iets meer in de leidenseizoen kunnen springen. Op een middelste scoren ze, ja, we gaan eigenlijk wel 3 springers tegelijk, maar op een middelste zullen we nog zien naar Rutger Piersma. Ze krijgt goed voor Santje 84. Wilst Germ Terpstra op de junioren scoren alvast zien polstok kleerzet. Ja, er is een nieuw fenomeen dit hier bij het vierlepen. We hebben stapluchten met red en oranje en groen. Maar dan hebben ze dit hier een blauwe lampen om dat hekje. En dat is bedoeld om in geval van calamiteiten de klok even op pauze te zetten. Ik had voorgesteld jou die knop van die blauwe lampen maar om mij. Dan laat ik ze wel aan het beurten springen. Nou, daar vergaderen ze nog over. Maar het zou wel correct wat wezen, want dan zien we het wel weer. Er zijn weer 3 interessante scores naast elkaar. En het is aan ploep, ploep, ploep. En ik hoop dat Rutger nou even de tijd krijgt om zijn sprong keurig aan te maken. En dat de oren daar in op wachten. Maar ja, op de eerste scores, daar staat Femke Brouwer enkel kleer. Eerst Rutger. De regerend Fries kampioen. Wat kan Rutger Piersma hier in Burgum? Nee, in deze sprong kinderen hem nog net zien laten. Santje 85, voorlopig een tweede plakje. Ik weet net dat het genoeg is straks voor de top 5. Ja, dan hebben we de wetwaarskansen, dit kleerstje. En waar is dan het vlugst? Het is Femke Brouwer bij de vrouwen en het is Germ Terpstra bij de junioren. En die is soms in hier een heel rap. Femke Brouwer bij de vrouwen. Femke Brouwer of Germ? Ik denk Germ. Ja, het wordt toch Germ. Germ Terpstra. Nog net plaatst voor de finale. Hij maakt de eerste keer op de derde punt. En dat slag het nou echt net. Hij liet hem zelfs eruit zakje. Nee, hij liet het onkomen op de laatste sprong. De man die tot nota alle 3 wedstrijden won als junior en echt nog 1 of 2 overal zelfs, zit nog net bij de finalisten. Spannend. Nou, Femke Brouwer. Eerste wedstrijd, die won ze. Zit nou nog net bij de top 3. Soepele lepster. Lange slagen. En dit ziet er al beter uit. Ja, dit gaat echt richting die 14 meter. Ik denk dat zij op scout in elk geval naar de top 3. Maar we zullen het meten even afwachten. Die ten koste van Hilde van der Wij. Nou, dan zullen we weer 2 kanonnen klaarstaan. Op een middelste scoren ze Sietse Bokma, gang krijgt weer. En op de junioren scoren ze Wisse Broeksma met zijn Santje 82. En ik denk dat het voor Wisse gewoon ook lekker is om zo'n wedstrijd op deze manier te beginnen. Loopt weer misschien net perfect, maar verder is het toch zijn reactie wel bijna een soort van opluchting van he, lekker. Hier kunnen we op verder. Dus ik ben benieuwd wat Wisse in zijn tweede sprong hier won. We zien eerst inderdaad de sprong van Sietse. Maar goed, Femke kent natuurlijk ook nog de tweede sprong. En aan de andere kant, ze lijkt hem de bal lijkt nou bij de En ik ken me de sprong van Sietse net meer helemaal goed van de geest hebben. Maar voor mij draaide er voort omheen. In ieder geval wie het. Rutger Piersma, 4
meter 54. Ziet ze mij de oren in. Ziet ze ook maar. Gliert een beetje bij de insprong. En dat is toch het verschil tussen een goede sprong en zo'n sprong. Omdat je haalt net gelijk in de macht. Je bent hem even kwijt. En dat ken net dat je topsprong willen meidje. Dus ziet ze weer hetzelfde weg. Rent snel zo met uit en maakt het een kleer voor zijn laatste sprong. Dan zien we op de junioren jongens nou naar Wisse Broekstra. Maar het Van der Wal bij de vrouwen zegt het 82. De houder dus van het Nederlands jongensrecord hier in Burgum, die 2022. Ja, die wil er nou wel over wegspringen. Maar dat slaagt het in deze sprong net. Koe ik haast net, want hij stier haast stil aan het einde van zijn oren. Ja, en hoe moet je dan de pols op deze punt krijgen? Ja, het is echt dreig, want ze krijgt hier volgens mij die dribbel echt op de laatste 3 meter. En nu hier hem iets verder. Dus ja, dat is heel onregelmatig en dat maakt het gewoon heel erg lastig om daar een stok op te zetten. En ook heel frustrerend voor hemzelf, want het is gewoon heel lastig om dit uit je loop te krijgen. En waar het dan precies om leidt, ja, je kent er natuurlijk van tevoren precies uit meer te hoeveel passen je nodig hebt om op een bepaalde afstand uit te komen. Alleen als er dan een polstok voor zit, dan hou je echt rekening met het plak waar je inspringen en ten opzichte van het plak waar je afzetten. Nou, en als je daar wat tussen scoren, dan ga je soms wel eens een keer dat iets waar met elkaar in conflict gaan. En dan krijg je dus een storing in je hollen. Je denkt dat je net uitkomt. Iemand die daar geen les van had, dat is bij de dames nou. Daar zien we naar Inger Haanstra. Die zit heel goed. Alleen nog, ja Inger, nee, dat leek een heel mooi sprong te worden. Het zit op het derde punt. Alleen nog, hij draait te ver naar rechts. En ja, dan verlies je meters. En dat is jammer, ze schrikt er zelf ook een beetje van. Want ze zit al heel genoeg om richting die 14 heel te gaan. Alleen nog, ja, Inger die maakt ook nog even wachten voor, of die maakt de treden sprong ik van. Bij de junioren, Timo van der Knaap. Ja, dit hier debuteert hij dus bij de junioren. Verleden hier had hij de prins van Burgum met kennisleppen. Toen slepte er een PR van 1869. Dit hier kwam er altijd 1870. En hij meldt hem dus in dat geweld bij die grote jongens. Want ja, ze zijn allemaal wel een slagje grutter. Ja, hij shot even naar de Bart en Nijstemmeer en naar Rutger Haanstra. Die wie verleden hier nog junior. Ja, die gaat dus eerst Rutger Haanstra. Die doet het heel knap bij de senioren in de top. Maar die komt voort in de topklasse. En voorlopig staat hij gewoon op de eerste plak in de topklasse. Maar daar komt nou niks bij. Nee, de Rutger Haanstra blijft staan op die 1894. Ja, daarmee is er wel onder leiding in de topklasse. Maar net in de wedstrijd, want Nart Bransma is nog altijd de eerste van de hele jongen met 20 meter 6. Timo van der Knaap. Uitsnits. Keert nou net naar de andere kant. Blijft dus staan op Santje 43 en blijft dan ook op het vierde plak staan. Ja, en we hebben het secret in een mixklasse worden een sprong van Nart hier van 20 meter 6. Kunnen we nog melden dat Fijke Stelling werd toen 1880 sprong. Waarvan we zijn dat Silver net genoeg wezen voor de finale. Maar op dit moment zitten er nog gewoon maar in de top 4. Wiels wij hier in ieder geval Pieter die wel een hele goede sprong maakt. Nou, Pieter stier vijfde. Ik weet net, ik denk net dat het 14 in is. Nee, dat net. Alleen het is wel een goeie, in ieder geval een stuk verder dan die Tolve Seijensanter die zijn eerste sprong maken. Dus meldt zich denk ik ook wel bij de top 3. Nou, vierde, hè, want de derde plak is nou 14-01. Femke Brouwer noteerde 14-01, is daarmee derde. En ik denk dat Pieterix, nou dat klopt, het 13-28 noteert. En dat krijgt de min dan voor in ieder geval de top 3 op dit moment. Maar er is nog een ronde. Bij de Famkes, bij de vrouwen, bij de schoonzijde van deze Hans Helmholt, die daar polshouder is, stiert Femke Rispes. Zij sluit de tweede ronde af bij de vrouwen. Stiert intussen tweede, mei 14-29. Achter
Die 1439 van Sigrid Bokma. Dus daar ontrint het in de top ook qua net zo volle. Maar ik ben heel benieuwd wat er op de middelste batten dadelijk gebeurt. Want Bouke de Jong van Paraguay, de man die het zo allemachtig vlug klimmen kan. Hij heeft de pols misschien net het fierste steen van iedereen. Hij is ik in het grutst en ik in het zwist. Maar hij klimt wel heel vlug. En als er hem uitklimt, kan hij een dikke 20 meter eruit persen. Zit dat er in Joert in Burgum voor Bouke de Jong? Bouke de Jong, nee. Oeh, hij zit heel vaak dicht in dat derde punt om, maar dat is echt het kritieke punt. Hè? Ja, dit scheelde weer heel weinig. Hetzelfde als correct. We zijn het correct. Dit scheelde echt weer heel weinig. Maar te volle. En ja, Bouke krijgt nog zandje in 32 komt. Springt over het. Dan zien wij Michiel Zielstra bij de juniorenskons. Stiert op dit moment nog steeds op nummer 1 met 8,96. Had zien dat Germ Terpstra er nog net bij zit. En Sil wil denken, had ik er nog even iets meer bij spring. Nou, waar weet dan waar dat heen gaat. En nee, dit liep op zich eerst wel goed te gaan. Maar hij merkt zelf, nee, deze pols krijg ik net recht toe. Ja, die 1896 is wel gewoon nog de tweede afstand van de hele wedstrijd. Maar ik vrees me dat ze bloedt. Femke Rispus bij de vrouwen. Ken die de koppositie waarom veroveren? Dan moet ze over de 1439 en dan slag het krijgt net dat derde punt. Maar ze gaat wel in een aanval. Ja, ken dat ik gewoon, stiert gewoon keurig te worden. Dus de kans dat ze mij gaat naar de finale is vrij groot. Maar dit scheelde net eens afvallen, denk ik. Nee, dit scheelde heel weinig. Dus we gaan zien wat Femke in haar derde sprong gaat doen. We zullen op de middelste scores Jan Teren nog en op de junioren scores maakt het oude Jan Jilde daar zich klaar voor zijn tweede sprong. En dan ben we weer door deze derde ronde heen. Het is gehad, maar het vleent er alsnog doorheen, Freek. We zeggen Femke nog even voor de beelden analyseren. Bij, hoe heet er, de Sjoerd Hopma, de jongere broer van Teuwens. Die is trainer in Griepskerk. Werd Femke dus traint. Want de sprongen worden onmiddellijk geanalyseerd. Snel de informatie meenemen. Want ja, die laatste poging kan dat vertutten doen. Wat kan Jan Teer Nauta van Abegeer? Santje 16 in zijn eerste sprong. Jan Teer Nauta bij de hij kan echt wel een dikke jongetje of een 20 meter produceren. Dit ziet er al beter uit, maar dat gaat een keer verkeerd even kant uit. Oeh, hij komt voor de vrouwenskonsdel. En dan wordt de sprong net opmetten, want dan zit je boeten de sector. De sector is dit hier weer breder maken. Die weer 14 meter breed, die wordt nou weer 18 meter breed. Zeg ik het goed? Hij is 16. Hij wil natuurlijk op je. Maar ja, Safir, als je voor de vrouwenskons landen, dan weet je al van nou ja. Dat betekent een BS, een buiten de sector en dat betekent geen afstand deze keer voor Jan Terenauta. Hebben we daar alle jongens aan, hebben we alleen nog 1 junior in de tweede ronde en dat is Auke Jan Jilderda van Burgum. Ja, Kam krijgt dat 15-23. Wie net een topsprong voorzien van. Celestien, onrin, liep het weer goed. De glieren 2 keer met de voeten en dan komt er misschien wel verder dan zijn sprong van Krek. Maar ja, hier had er niks aan. Of het nou te weinig hard is of dat de pols nog te wierd wie. In ieder geval ja, is het in de voorbereiding ergens net goed gegaan, denk ik. Want ons dan gliertje net gelijk zo. Nou, dan gaan we op naar de derde ronde en dan zien we dat daar opperskons Isbrand Galema op dit moment nummer 2 staat met 18,44. Mooi uitsprong, maar gang een heel eind naar Rjosta. Het liep eerst al heel goed te gaan. En ben benieuwd wat Isbrand er nou aan doet. Want de loop-insprong liep het goed, alleen nog is het nog even de vraag waarom dat er nog sabot uit koersgang krijgt. Dus we zullen het zien. de leiding, 14 meter 39. Misschien nog wel grappig om even te zien hoe lang het verleden hier maar de Elkeskerion Memorial. Toen hier de winst bij de senioren naar Rutger Piersma, 2047. Bij de junioren woon Germ Terpstra doen, met 1868. Nou, daar ben we al heen. Bij de vrouwen toen nog Marit van der Wal, die is intussen stoppen. 1682, daar ben we al lang net. Bij de jongens woon Mats Talsma, 1792.
Nou, daar ben ik al heen. Die springt nou trouwens in de tweede klasse voorlopig. En bij de Famkes won toen Noah de Boer. Wij zoeken wat de leidster bij de vrouwen doet. Sigrid Bokma. Kan die haar nog verbeteren? Nee, er komt niks meer bij. Dus voorlopig blijft zij eerste en moet ze nog een zestal sprongen aanwachten als dat zo blijft. Bij het vierde in de wedstrijd. Ik denk dat er het wel aardig rijden zal. Want zo'n de wedstrijd denk ik niet dat er nog 12... Isbrand Galema, ja. Nog één sprong te goede. Hij noteerde niet, krijgt 18:45. Ja, dan stiert voorlopig in de topklasse wel tweede. Maar in overal vierde. Hij zal er wat bij gaan wollen. Had speciaal de snor stelen in Nieuwert. En het slag het net. Nou, dan wordt het nog spannend voor Isbrand om die finale te halen, denk ik. Nou, hij zit nog steeds tweede inderdaad. Overal te redden. Of vierde denk ik zelfs al. Vierde al. Ja, dan wordt het inderdaad krap. Maar ja, je weet het net. Van Stevens Hopma, Freek Kramer. Die hadden het in je naast. Ziet ze bok, maar ik net. Dus inderdaad, het zal spannend worden. Op een jongenskons, of een juniorenskons, zien we nou Sietse Ketelaar. Die had de pols te vier in het wetter. En ja, dan is 15:28 zijn vierste afstand van de dag. Ja. En dan roegelen we langzaam toch richting het afvinken van mogelijke finalisten. Deze jongeman kent douchen. Sietse Ketelaar. Want zijn 15:28 is op dit stuit al het zesde plak. En dat wordt hem dus Joert net meer. Isbrand Galema dus voorlopig tweede in de topklasse met die 18:45. Maar in de mixklasse sprong Fijke Stellingen weer verder. En naar Bronsma nog volle verder. Dus dat is voorlopig een vierde plak. En Theo Swopma, ja, die had de eerste sprong net op meer te letten. En de tweede keer er weer. Dus voor hem is nou alles of niks, hè? Ja, we zullen eerst nog even naar Jeltske Terpstra op de vierste skons. Jeltske die had tot nu toe één keer wietsprong en een keer 12 meter 2. Nou, dat is nog net een fantastische afstand. We zullen zien als ze dat nou kan verbeteren. De oren is goed. En dan kan ze klimmen. Dit liep het. Ik zoek ze al een stuk beter, maar de pols draait te vier aan. Dan liet ze los en dan gaat ze voor de tweede keer zwemmen. Snel onder de warme douche. En dan weer dat het voor Jeltske voor Joet. Wij zullen nu naar de sprong van Tevens Hopma. Ja, hij had een persoonlijk record van 21 meter en 41 centimeter. En dat leefde er hier in Burgum. Het is alweer 4 wielen. Maar wat zou het toch leuk wezen om dat nog een keer te doen. Oei. Nee, hij sjocht al betenkelijk. Nee, en terecht, want hij gaat een heel en een koers. Nee, dit is Joert net de wedstrijd van Tevens Hopma. Hij komt net tot een acceptabele afstand. Ik vreeg me af dit nog correct wol of correct net binnen de sector is. Maar dit is net de wedstrijd van Tevens Hopma, Joert. Hij in elk geval net bij de finalisten. Jelte Volkertsma, de junior. Jelte Volkertsma bij de junioren en die had hier een monstersprong. Wat gebeurt hier met Jelte Volkertsma? Want dat balsje lag op 1896 en hij gaat er dik oerheen. Oh, dit wordt een IPR. Want het PR is 1873. Nou, dat wordt je verpulveren. Toch Jelte Volkersma. Ja, en als je dan een keer jocht gaan, dan kent het dus wel, hè? Ja, hier heb nog wel een hele meter in de pols oer, hè? Maar dat het jontje meter is, Maar dit zal een jontje 60, een jontje 70 worden, denk ik. Ik heb een piepje. Ja, een jontje meter, zo'n 50. Jontje zo'n 50. 56 jaar hebben we nou. Jongen, wat een nij persoonlijk record. En ja, pak hier de leading bij de juniorengroep. Ja, dat is alleen een jonkje verder als hem. Maar goed, dat is net bijzonder. Maar dit is fantastisch, hè, wat Jelte Volkersma hem heeft. De man uit Hemelen leeft voor het heidenschip. Had hier zijn ultieme sprong. Met een jontje meter en 56 centimeter. Ik zal er nog eens even over nadenken. Hier komt Hilde van der Wij. Hilde van der Wij. En ja, die gaat ik richting dat balsje.
Dat vind ik dan toch altijd weer het vak. Zij lei vijfde met tredje 35. Maar ik denk dat ze de top 3 sowieso inspringt. En misschien wel voorbij. Ik denk dat het verder is als ik 14,39. En is misschien ik nog wel verder als Sigrid Bokma. Zal het zien? Die 14,39. We houden het van jou bij, want op de middelste bad staat alweer een leperkleer die ik mij wil naar de finale. Freek Kramer, 2 wiertsprongen achter zijn namen. En nou dus nog 1 kans. Nou, 44 kunnen we melden. Na je kabberenster Hilde van der Wij bij de vrouwen. Freek Kramer. Ken die mij naar de finale hier in Burgum. Freek Kramer, nee, die gaat te vlug. Die gaat vast te vlug. Nee, de winnaar van de eerste wedstrijd is hier in Burgum net bij de top 5. Dus van hem zit er Joert net meer in. Maar die Hilde van der Wij, die Sint-Jabek, die klapt er even een 44 uit. En passeert er dus, krijgt Sigrid Bokma mij maar 5 centimeter. Verrassende wending daar. Ja, dit maakt het een wedstrijd wel even spannend inderdaad. Wij zien nu op de junioren dat Douwe Abmakleers. Ze krijgt al goed voor 18-2. Toen gokte er wat meer en ging er in zijn tweede sprong wierd. Sjen over no. Nee, jammer Douwe. Deze sprong gaat echt wierd. Maar gaat, ze houden het nou liek het nog mij naar de finale. Maar ja, een zekere Germ Terpstra zit er nog net bij. Die mij naar hem, dus we wachten het even af. Nou, dan zien we dat Femke Brouwer op de Famke-skons, of op de vrouwenskons, haar kleren maakt het voor de laatste sprong. Zie je ze ook natuurlijk correct, nou ja, naar plakje fjouwertassprong, dankzij Hilde van der Wij. Dus zij zullen nog verder moeten springen als die 14,29 van Femke Rispens. Freek Kramer, Santje 72. Dat is net Wielst Freek Kramer nog dat centimeter 72 komt. Bloed nog steeds op 4. Maar weet dat Sietse, Bouke en Janteerde nog nooit konden. En die kennen x aan 18 meter hebben. We zien eerst naar de sprong van Femke Brouwer. Die top draaien. En hier zullen we dit liep het goed te gaan, maar had ze nog tijd? Nou, dit liep het. Het zit op per centimeter bij elkaar. 14,44 om 14,39 om 14,29 en dit zal om en nabij die afstand wijzen. Dus we zullen zien of zij zich in de top 3 meldt. Dat is voorlopig wel de spannendste groep, die verhaalgroep, want dat gaat om centimetertjes. Maar het is ook spannend van Rutger Piersma, want ja, die staat nou met Santje 85 tred in de topklasse. En is dat genoeg? Dat zal afwachten worden. Overal staat Rutger Piersma op dit stuit op het 5e plak met Santje 85. En dat is maar de vraag of hij dan finalist is straks. Wat we wel melden kennen is dat Femke Brouwer toch de top 3 inklom is. 14,31 is de tweede plak. Achter Sigrid Bokma met 14,39 en achter Hilde van der Wij met 14,44. Een hele spannende categorie. En nu moet het echt gebeuren voor de favoriet van het hele seizoen. Germ Terpstra, regerend Friesk junioren kampioen. De enige man dit seizoen die het 21 meter liepte. 21,06. Dat die er in drills. Maar hij is op dit stuit nog geen finalist. Hij staat op de 4e plak met Santje 82. Want er zijn meer goede junioren hier. En nu komt het er dus op aan. Als er iemand is die het onder druk presteren kan, is het deze Germ. Het is een coole kikker. Lekker met hemzelf bezig. Enorm lienig. Het is een survival beest. Hij kan van alles. Maar komt het eruit, hè? Hij is weken in, weken uit vaak de beste. Maar ja, het kan net al dit feest wezen. Maar hij had nog een kans. Dan moet het nou gebeuren. En hij leeft hem in elk geval in de top. En hij gaat richting dat bosje. En dat betekent dat hij ik richting die jongetje meter gaat. Een eind uit koers. Een heel eind uit koers. Maar ik denk dat het correct binnen de sector is. En als dat zo is. En daar gaan we door. Gaat toch maar naar de finale.
Ik denk dat we hier richting, ja, wat zult wezen, jongetjes. Ik denk eigenlijk wel dat er wat verder is, ja. Jongetjes 60, jongetjes 70. Wie zullen zien wat Inge doet? Jongetjes zo'n 60 en dat betekent dat Germ alsnog de leiding in de wedstrijd oerneemt. Of tenminste, in zijn klasse. Inger Haanstra helpt het net. En ja, dat is dan wel even een ontknoping bij de junioren. Bloedklasse, hè? Want als ik jou vertel dat dit zijn minste afstand is in 4 wedstrijden, dan weet je ook wel hoe die oren afstanden zijn. Hè? Wat kan Sietse Bokma? Sietse Bokma kan naar huis. Want hij gaat voor de tweede keer vanuit hemzelf naar Jochs. Kist haast een plakje in het zonbed onwezen bij het land. En dan ligt het erop dat het heel niet dezelfde fout is. Ja, het ligt erop alsof er iets te lange stappen had bij de onren. Werd er eigenlijk een beetje afzet mist. En ja, dan hing je gelijk in die insprong. Ze kreeg toen zakken de gelijk wat. Nou ja, in ieder geval mist er afzet omhoog. Dus ik denk dat er in deze loop misschien de loop iets inkwartje moest. Dat het beter was weer. Maar goed, dat is altijd een achternaai. We hebben het krijgt ook de loop gewoon haar, die staat nou klaar, de loop van Wisse Broeksma. We gaan zien wat Wisse nou straks in zijn treddensprong kent van. Begon goed, ze krijgt toen, ziet de dribbel iets later in de loop en gang er weer. Ik ben heel benieuwd wat hij in zijn treddensprong doet, want ja, hij shot natuurlijk dat geweld, een jongetje zo'n 60, een jongetje 56. En mat nou al voorbij de jongetje 896 van Michiel Zielstra. Een afstand werden net voor mij nog dit keer nog net onttak aan is, maar wat er zeker in hem had. Dus we zullen het zien. De oren liep het goed. Dan het klim, dat ken er, omhoog. En dan, nee, dan draait er te vier naar links. En dan is het gebeurd voor Wisse Broekstra. En dat is jammer, want hem hinder er graag bij gewoon. Niveau leidt heeg, hè, want de eerste 3 junioren hier echt boven ons staan in de topklasse. Rutger Haanstra staat daar eerste met 1894 en dan hier die bij de junioren net eens in de finale zitten. Dat zijt wat door het niveau van deze juniorengroep, zijt echt wat door de topklasse op dit moment. Maar Rutger Haanstra die mij nog, en die biedt in elk geval voorlopig vrij zeker dat die wel finalist is, Joert. Maar bij de vrouwen, daar hebben we Pieterik Westra. En kan die gaan nog mengen in dit geweld? Pieterik Westra komt echt weer in de buurt toch weer van dat gele baltje. En dat baltje luidt op 1444. Ik denk dat het te min is. Krijgt te min. Maar het lijkt er wel op dat ze haar elke sprong verbetert. 12,76, 13,78 en dit is denk ik een 14 meter sprong. Ongeveer. Maar ja, hier leidt het basisniveau vrij heeg. Dus ja, daar zit je voor net in de finale. Rutger Haanstra, de debutant, nog junior, staat nou op nummer 1 in de topklasse, met 1894. Hij wil ook richting die 90 meters. En dat kent er, dat had er vaak zien letten. En hij verbetert hem weer, hij gaat nou roem over de 90 meter, verstevigt zijn positie in de topklasse. En is zeker van de finale hier in Burgum. Ja, Kaam krijgt maar zijn klimslagen net helemaal lekker uit. Oors dan denk ik dat ik nou misschien wel richting die 20 size van Nart sprong. Die had er een fractie van een seconde meer die het gewoon hier. Maar goed, een verbetering en ja, dan is misschien het gehele niveau misschien bij de senioren iets lager dan de vak in de wedstrijd. Maar degenen die daar goed springen nou echt nog steeds een stukje beter dan de rest. Nart is goed constant bezig. Isbrand dan wel een redelijk degelijke sprong. Fijke bedoel ik. En wie zullen nou zien wat Bouke daar in zijn laatste sprong maken. Eerst jongen nog even naar Timo van der Knaap bij de junioren. Wilste kan zeggen dat Rutger Haanstra zijn beste wedstrijd van het jaar springt. Maar jongetje 21 is zijn eerste van het jaar. Wilst Timo van der Knaap nou onkomt in zijn oren. En dit liep het op zich echt net heel raar te gaan. Maar bij de insprong is het al even. Hij zakken een beetje. En draait er wat omheen. En dan is de sprong voor Timo van der Knaap vol in.
Ja, en de spanning is ik volop nou bij de schouders van Femke Rispens. Want de regerend Friese kampioene, die naar de eerste ronde op nummer 1 lei, stiert nou vierde. Maar 14:29 is ze met 2 centimeter verschil wipt terug Femke Brouwer. Gaat Femke Rispens nou wel of net mee naar de finale? Dan moet het nou gebeuren. Ze zit weg goed in de stok en ze gaat er dik winnen nou, denk ik. Ja, dit gaat roem over de 14,5 meter. En dat is dan echt klasse, hè. Op het moment dat het maat, stiert ze er weer. Femke Rispens, mij naar de finale en ik denk als nummer 1. Ja, bij Femke Varken sprong toen scheelde het heel weinig. Wist nou, toen sprong ze wierd, alleen dat wie heel dreigend. Toen zijn we al, ze analyseren het gelijk. Nou, waarschijnlijk die ze toen alles goed. En stier die pot gewoon krijgt wat te vieren. Nou, ik weet niet wat je het al je zei. Maar 46 zwart ervoor dat ze 2 centimeter verder is als heel veel van de wij. Ik hier het zelf nog verder toch eerlijk zijn. Maar het is centimeterwerk bij die topklasse dames. Maar goed, Femke die is er dus bij. En dat gaat, als ik het goed had, ten koste van Femke Brouwer. Want die komt dan met 14:31 correct te kwad. Op de middelste scores zien we dan Bouke de Jong uit Paraguay. Zien treddersprong. Meidje. De oren is weer goed. Bouke kan ook griezelig goed klimmen. Had er hem nooit een woordderpen. Dit liep het een stuk beter voor Bouke te gaan. Krijgt er hem. Nou, dit liep het op zich wel redelijk goed te gaan voor Bouke. Alleen nog zal het genoeg wezen voor de finale. Dat is even de vraag. Ik denk 8:44 dat dat inderdaad in gevaar komt voor Isbrand. Dus ik ben benieuwd wat Bouke op papier zet. Of er hem nog klaar mee maatje voor een finale. Bij de junioren zien we dat Michiel Sielstra zich nou echt het trainingsjaske uitdoet. Zien 1896 wie een topsprong, maar is op dit moment nog steeds de nummer 3 in de wedstrijd. En wie zullen zien of hij nou zich ook kan melden bij die 9 meter springers. En 18:39 voor Bouke is net genoeg voor de finale. Michiel Sielstra in zijn oren is goed. Had nou de tijd om te klimmen. Alleen nog, ja, dus juist het al wel. Hij komt haast voor de senioren uit. En ja, maat onder de douche en zegt kleermeidje voor de finale. Ja, en dan ben we er haast, want we gaan op de middelste batten alleen nog Jan Teerde Nauta, die het mogelijk nog finalist worden kan. En we gaan bij de junioren alleen nog Auke Jan Jilderda, die het eventueel nog een gooi doen kan naar de eindstrijd. Maar de andere finalisten zijn bekend. Dat betekent dat bij de vrouwen Femke Rispens als nummer 1 naar de finale gaat met 14:46. 2 centimeter minder Hilde van der Wij, 14:44. En als tweede gaat mij 14:39, weer een paar centimeter, Sigrid Bokma. Dat zijn de 3 finalisten van de vrouwen. De oren van de jongens en de famkes hier wel nemen we aan ze nog wel een keer. Wij concentreren ons nou even op Jan Teerde Nauta op de middelste batten. Want die kan hem nog plaatsen. De drompel aanstaan om de finale te heljen is 18,45 meter van Isbrand Galema. Ja, die knipt nou. Het is wel of net. Het scheelt die 2 sprongen of doe keer douchen. En Jan Teerde Nauta in een goede bui kan dit springen. Maar komt het eruit? Had ik een PR van roem boven de 20 meter. Maar ja, dat spring je net elke dag. Laatste sprong van Jan Teerde Nauta. Kan hij moet de punt krijgen? Dat kan hij net. Dus dan ben ik daar de finalisten bekend. Had Isbrand Galema op het nipperke de finale helle. Als nummer 5. Fijke Stellingwerf gaat mij uit de mixklasse. We gaan Rutger Haanstra. We gaan Nat Bronsma van zelfs met die 20.06. Maar we gaan ook nog bij de junioren ook in Jan Jilderda staan. En die zou nog wat rottelje kennen aan de volgorde daarboven. Dan moet hij oer de 1896. Dat had er een keer in. Want Joontje 02 is zijn persoonlijk record. Maar toen wie het mooi waren, wie het later in het seizoen,
en klommen die stok helemaal uit. Op deze omstandigheden binnen een stuk moeilijker. Je weet het nooit. Auke Jan Jelda, nee, die redt het net op. Besluit mij 1560 als nummer 8 de juniorengroep. En dan denk ik dat we heel gauw terugskekelen naar de finalisten. Op de eerste batte 3 famkes en 3 vrouwen. Op de middelste batte 5 senioren. En op de voorste batte 3 jongens en 3 junioren. Die strijden voor die prachtige prijs, die snor van Elkes Carillon. Van de Elkes Carillon Memorial. Een gewild item. Ja, Alkenien wil die snor heel graag een keer winnen. Daar zal het dadelijk om gaan. Voor het klassement zal er niks meer verhoren. Die afstand meer zet. Het gaat je puur om de dijtitels. En we gaan een stel mooie finalisten. Ja, zeker. Wat ook wel interessant is dat de jongens inderdaad nog junioren afstand springen. De junioren springen op senioren afstand. Dus het is echt een beetje chance van waar springt deze wedstrijd weer verder als waar. Dus dat maakt het dit hier in ieder geval super interessant. Volgens mij beginnen we al aan de finale. Ik zag net voor mij Berber Haanstra daar bij de famkes al klaarstaan. Berber, Bouke en Riemer Zielstra, dat zijn de eerste draaien die hun eerste finale sprong zullen meidje. Nou, Berber die had de vaart erin, die had de pols al mooi klaarstaan en daar beginnen we mee. Die sprong even goed volgen. Berber krijgt dat tredje mee te tredje en ja, komt er nou net ontdaan. Rent snel zo'n bed uit. Ja, maakt het zich kerst meisje voor haar laatste. Ja, bij de senioren hebben we in de finale toch nog Bouke de Jong. Bij die 1839 Isbrand Galema, Fijke Stellingenwerf, Rutger Haanstra en Naart Bronsma. Maar bij de jongens zoeken we weer Riemer Zielstra. Riemer Zielstra en die verbetert hem net. Bloedsteen op 1640. En had nog één kans om een gooi te doen op die topafstand van Sietse Leffers, die 1962. Onvoorstelbaar. Alleen nog Germ Terpstra is verder als junior en Naart Bronsma is verder als senior. Maar de middelste bad is nou voor Bouke de Jong. En die mij nou het spul op scherp zetten. Bouke de Jong. Ja, Bouke de Jong inderdaad. Er zit een heel soort potentie, maar het mat even rug gaan. Hij zit samen op hechten. De wien valt even fjord, dat is gunstig. Insprong is goed, dit klim ligt het een heel stuk beter. En Bouke gaat nou echt richting de 90 meter. Het is een goede eerste finale sprong. Hij weet, ik mat hem straks een stukje verder zetten en hetzelfde doen. En dan ging ik richting die 20 meter. Dus een goede eerste finale sprong voor Bouke de Jong. Verder dan in 1839 van krijgt. Nou, op juniorenskons, daar zien we nou Reiner Haanstra. Jongenskons, ja. En ja, die maken ze krijgt met Santje 64 een gigantisch goede sprong. En ja, dat is echt gewoon een leuke springer om naar te zien. Hè? Dus laten we hem in volgen. Ja, hij had de pech dat hij leeft in het tijdwerk van Sietse Leffers. Want ja, die springt een paar meter verder. Maar los daarvan, eigenlijk alle orenedities heen je mij zo'n afstand. Die Santje 64 bij de jongens liggen goed eerste werken. Je springt ik voor jezelf. Hij is eerste Iers hier in deze eerste klasse. Dus hij had nog een hele carrière voor hem. En nogmaals, hij springt dit voor het klassement. Hij maakt een enorme sprong. Want hij eerste wedstrijd Santje meter en nou weer Santje meter. Dus hij klapt toen naar door, hè, van de top. Reiner Haanstra. Nee, had de stok noten 4. En op de eerste batte is Nienke Klein-Velderman dwaande wol om naar de andere kant te komen. Maar dat gaat te vlug. Dus daar blijft de leidende afstand voorlopig staan op de naam van Noah de Boer. Zij van Exmara stiert onkap met tredje 50 en mij dadelijk zelf in actie komen. Maar op de middelste batte, ja, dan hebben we onze Nestor.
de man die dit hier voor het laatste chance bij ze zal. Hij kondigde zijn afschiet al aan IJsbrand Galema. 39 hier. Ja. Reinder Haastra is een clubgenoot van hem, maar ja, IJsbrand Galema die hij springt nog als wie er nou een jongen gaat. Zo fit eigen het er wel. En hij kan nevens mij dit hier nou wel eens een keer van een verrassingje zwaar, denk je dat? Ja, ik zie hem staan wel richting het Fries record gaan. Dat heeft er zeker nog wel in hem. Ik zie dat de wien even wat onhelpt. Nou, fake it till you make it, zei IJsbrand dan altijd. Maar hij vaak lagert er even om ontspanning te creëren. Nou, die loop, dat lijkt het ontnota best goed. Die insprong is echt goed, dan komt er aan het klim, maar nee. Ja, het moet alweer even mij zitten. En zou die Paul Safir in het beter staan dat de marge van fouten gewoon heel liets is. En dat is het verschil wel bij wat jeugdiger springers die sneller een pols uitklimmen. Ja, als hij iets verder in het wetter zit dan, of iets verder, als hij een meter of 2 meter verder in het wetter zit, dan moet alles kloppen. Nou, dan maakt ze weer eens op naar een van de smaakmakers van de jongens. Ziet ze Leffert op de jongenskons. Ze krijgt dus goed in de voorrondes van jongetje 62. En ja, had zien natuurlijk dat Germ bij de senioren er doorheen sprong is. We zagen 2 baltjes in het zonbed lezen, een blauwe en een reden. De blauwe lijkt nog, als het goed is, 4 centimeter verder. En dat rode baltje zit er duin naast. Dus we zullen zien of ziet ze hoe dat blauwe baltje van Germ kan springen. Of zijn eigen reden, maar in ieder geval het er een mooie streven. De oren. De oren liep het strak. De insprong ek. Dan de eerste klimslagen. En dan bloot die pols even hingen. Hij bloot zelf een beetje hingen. En dan showen we dat ziet ze wie het gaat. En Noah de Boer, die verbetert had bij de dames echt net. Wie won goede sprong, maar het zal net verder werden. Ja, ik hoor ze gauw de blauwe knop net vinden. Dan ik even op pauze druk. Maar ja, dan springen we te wat gelijk. We moeten het dit seizoen maar mee doen, vrees ik. Nou, de Boer verbetert haar net. Bloedwol koprenner bij de Famkes. Die kans wordt nou even inruilen voor de vrouwen. En daar is on het prepareren de nummer 3 van dit stuit, Sigrid Bokma. Op de middelste batten, daar zoeken we toch weer een mixklosser. En die mixklossers die mengen haar dit hier onnota behoorlijk in de strijd in de finale bij de senioren. Fijke Stellingwerf, ja, 1887, wie toch al weg nog om weer finalist te wezen. De jongenscategorie hier is er net mee won. En de junioren ook net, maar bij de topklasse is er gewoon tussen. En wat kan Fijke? Want ja, die had echt wel eens een uitzieter kunnen boven staan. Maar 20 meter, dat had ik hem dan nooit springen. Zo'n 1880 is ik zien beste hier sprong. Maar dit lijkt het heel goed tegen van Fijke. Dit gaat wel richting de jongetje meter, of net? Nee, hij gaat een beetje. Ja, dit is wel een jongetje. Hij lijkt het een beetje scheef in. Dit zal om en bij een jongetje 20 wezen. En eigenlijk zijn beste seizoensprestatie. Dus Fijke had nog in een poging, maar kan al nota al waarom zijn op een succesvolle wedstrijd. Absoluut. Ja, zit ik in een trainingsgroepje in het Heidenskip. Zo'n groepje die mij me kwam op krachttrainen was binnen. En de zaal in West. En het moet er even uitkomen nou. Wat komt er op het boord? Even zien. Want dat willen we dan ook wel graag weten. Jongetje Tretje wie niet krijgt voor Bouke de Jong. Die verbeteren hem. Dat wie voor Bouke de Jong echt zijn beste van het seizoen. De man beginnen langzaam te draaien, warm te draaien. Jongetje Traaien noteren we voor Fijke Stellingwerf. Dus echt die verbetert hem. En Michiel Silstra die bij het correcte volle. Bloed dus op nummer 3 staan bij die 1896. En Sigrid Bokma, die zullen een aanval aanvallen op de koppositie. Sigrid Bokma, nou wel weer in de buurt van dat gele baltje, maar zeker net eromheen. Ze krijgt goed voor 14:39. Toen zie je dat ze dicht bij elkaar. Mino, maar de fotolijst in ieder geval voorbij de afstand van Femke Rispen. Maar we zorgen dat het stokje wat 20-30 centimeter achter het baltje del zetten. Dus dit zal om en nabij een 14 zien wezen.
Nou, dan zien we dat op de seniorenskons Rutger Haanstra skret goed van jongetje 21 zien puzzel werd prepareerd. En Jelte Volkertsma op de jongenskons. Bedankt jongens hè. Ja, op de middelste batter staat Rutger Haanstra klaar. 21 nog steeds goed voor het tweede plak bij de senioren. Bij de junioren hier naast het podium staan. Maar ja, hij is gewoon wel de ene beste senior. En hij is door de mijn opbouw, want het zou me niks verbazen dat er nog wel wat bij kan bij die 21. Het is een stilist. Heel constant, mooie loop, mooie stijl. Had hier een Schotse Fries recordhouder west van de junioren, maar 20,5 meter, dus hij kent het wel. En houdt er hem riocht, dat ligt er wel op en daar komt een hele knappe sprong, hè? Jazeker! Daar gaat er weer! En hij is verder als het balsje van Nart Broosma. En dus kan dit wel eens weer richting die 20,5 meter gaan. Dat liep het er hier op het NK. Toen was hij de tweede achter Reinier Overbeek. Want die ging nog wat verder. Maar dat was toen het Fries record junioren. En dit was een ouderwets goede sprong van Rutger. 12 stukken leek. 12 weer sprongen. Nou, dat is niet makkelijk. 20 meter 34 voor Rutger Haanstra. Dat is nog geen persoonlijk record, maar wel degelijk de fieste van een jongen. En dan ben je waardig topklasse. Ja, dit liep heel. Ja, dit liep erop. Dus zou worst in ieder geval die eerste finale sprong del zetten. Wat krijg ik zei dat Freek, hij hier in de voorronde al 8,94 wat al zijn beste seizoensprestatie weer. Toen jongetje 21 en nu kwamen dus meter via de 20,34. En ik moet zeggen, toen ik hem zeg land, toen dacht ik 20,60 misschien wel. Alleen nog volgens mij schopte er maar de voet misschien nog een beetje te vol naar achteren of zo. Want het, ja, de meter zette hem toch, die twijfelde even van welk god mag ik nou pakken. Maar een topsprong voor Rutger. 20,34 en zit hij mij nummer 1. Iemand die dat action had is natuurlijk Nart Broosma. Ze krijgt al mijn speelsgemak naar 20,6 in de eerste ronde. Maar daarna, ja, 2 keer biert voor mij. In ieder geval had zich net verbeterd. Had wel even rust kennen had misschien weer even op naar een warming-up draait. Had even doucht. Is in ieder geval weer fris voor de finale. Dat is het voordeel als hij in de mixklasse zit. En we zullen zien of Nart nou gelijk een ongeval kan van op die 20,34 van Rutger Haanstra. Visualiseert nog even 1 keer die sprong. Controleert het rubber. Shot even omheen. Ben ik om de beurt? Ja, ik ben als eerste. Tot nu toe nog ongeslagen. Zijzierlin liept de Nart Broosma hier in Burgum. 21 meter 54. Wat kan hij nou? Kan hij direct de koppositie weer overnemen? Kan hij voor de onval aan? Nou, hij komt er in de buurt, maar hij gaat uit koers. Ik ben benieuwd of er verder is of net. Ik vind wel een knappe poging van hem. En dan liep het inderdaad van, hij is... Want hij komt weer, maar ik ben bang dat het balsje net verplaatst wordt. Want dat hij krijgt net 4 genoeg is. Ja, zijn topafstand stam je echt van 5, 6 hier alleen. Dus jongen, eerst even die Femke Rispers. Hier komt Femke Rispers. Femke Rispers, ja, die verbetert haarzelf. Als haar eigen 14 meter 46. En dan ben je goed bezig. Ja, 20 en dan Germ Terpstra. Is die echt prikkelen om deze in finale nog een keer? Germ Terpstra, nee, hij gaat uit koers. Hij viel de pols scheef gaan. Ja, en dan ga je te 4 uit koers. Ik weet net, het wordt misschien nog correct opmerken. Nart Broosma, 20-10. Dat is 2 wedstrijden. Hij verbetert hem dus persoonlijk wel. In 1 wedstrijd 2 keer 20 meter is prima.
Maar hij had nou de pech dat Rutger Haanstrijk mij doet. Ja, en ja, de laatste twee, drie klimslagen van Nart vertraagden wel wat, maar ik zeg. Het enige wat zwierder dan dat er bij die 20-6 die in zijn varken sprong. Misschien hier hem, ja, hij kwam wat minder snel op gang. Het enige wat zwierder, maar desalniettemin 20-10 is echt een topsprong. En ja, hij is weer warm, dus hij weet hoe waar de pol steen maat. En ik verwacht straks van Nart dat er het misschien nog wel kopieert en er nog wel, dat er nog wel wat in het vat zit. In ieder geval een interessante eerste finale ronde. Hij heeft de leiding genomen, 20-34 en na Bronsman gaan we dichtbij, 20-10. Femke Rispens, bloed, de leidster, maar... Ja, Femke Rispens krijgt bij de vrouwen. Die verbetert haarzelf naar 14 meter 64, verstevigt dus de lerende positie. Alweer in aanmerking dus voor... En verder kunnen we zeggen dat er in de finale toch al aardig wat afstand verbeteren binnen. Er ben in elk geval alleen nog al in de topklasse 3 beste seizoensprestaties. En nog een 20 meter van Nart. Dus qua finale is dit een van de sterksten ontnota. Dus deze Ilkeskerjong Memorial. We gaan alle lepers 1 keer in actie zien. De finale gaat over 2 ronden. Dus we zijn de met de tweede en beslissende ronde. Het is nou echt alles of niks. Te beginnen bij Bouke de Jong. Bouke de Jong. Nee, die zocht dat er het net helpt. Nou, die kennen Hoes mij in die zin een goed gevoel. Hij verbetert zijn eigen seizoensprestatie naar 9 meter tredje. Er zit een opbouw in, daar kan hij wel verder mee. De jongens. Daar zien we Riemer Zielstra. Kijk, een ruwe bolster nog. Maar die... Nou, Riemer Zielstra, dat je toch wat te vol in koers. En op de eerste batten zien we nog correct het plonske van Berber Haanstra. Die besluit haar Famkeswedstrijd dus met het brons, het derde plak, uiteindelijk met 13 meter tredje. Nou, Isbrand Galema, die maak ik nog 1 keer. En die rekt het meestal wel inspireert toch mooie sprongen. Dus zou dit wat mij hem aan tekst? Ja, hij is de enige senior die in de finale net zichzelf verbetert. De rest sprong alleen verder dan de voorrondes. Dus misschien had hij het bewaren voor de tweede ronde, dat weet ik niet. Maar weet je, we zullen het zien. Ze kwamen met dat 1483 toen weer dat is voor mij nogal scheef. Ja, het moet al even kloppen. Ja, nou is het ook wel goed qua lucht. Het wordt al wat donkerder als de scoreborden shows die reflecteren in het wetter en dat wordt alleen maar meer. Wat onjouw dat het alleen maar donkerder wordt. En in het hardstip slagen dat. En toen wist hij dus 2076 te spelen. Nou, ondanks de waarsomstandigheden valt deze afstand helemaal niks aan. We gaan een leuke wedstrijd om te zien. Dus de meesten die hier nog zitten, die zitten direct net nog voor niks. Ik denk dat we de steen met 3 scores een kleer of 2. Ik denk dat we met Isbrand in het begin. Bij de jongens staat ook Reiner Haanstra al vast kleer, maar die zal nog even wachten. Want ik ga ervan uit dat Isbrand eerst zal. Isbrand Galema, meiden onderin. Ontspanning erin houden. Dan erop versnellen. Dit lijkt het goed. Insprong is goed, maar dan zit die pols correct te 4 dit keer. En zo is het de ene keer dit en de andere keer dat. In ieder geval is het net Isbrand zijn jongen. Wie schakelen gelijk over naar de jongenskons, want daar zit Reiner Haanstra kleer. Ja, die springt een geweldige wedstrijd. Een dik persoonlijk record en kent daar nog wat bij. Reinder Haanstra. Nou, hij corrigeert ik nog heel aardig, maar hij gaat in koers. Hij gaat mij het zilveren hoes in deze jongensgroep. Dat is absoluut niet een schande. Sterker nog, hij springt een prachtig nieuw persoonlijk record van Santje 64 en wordt tweede. En bij de Famkes blijft Nienke Klein-Velderman. Ik tweede, want ik zei verbetert haar net, dus dan biedt in elk geval Noah de Boer dat zij deze wedstrijd hier in Burgum op haar naam schreeuwt. 13 meter 57 wie al genoeg. Zij had nog 1 finale sprong
om dat misschien nog wat mooier te maken. In die laatste sprong. Nou, dan gaan wij gelijk terug naar het kanon van Vionne. Sietse Lefferts die droeg het tegen de pols aan. Ze krijgt dus goed voor 62. Ja, ik net verwacht dat een van die oren jongens er nog wel heen zou gaan. Dus eigenlijk is die winst voor Sietse al binnen. Maar wat een afstand voor hem. Na die 20 meter armen we nog gewoon naar 62. Dus dat lukt misschien dat het net even een uitschitter wie. En dit belooft nog wat voor de rest van het seizoen. Ja, zijn eerste 900 meter sprong. En dan hij al 2048 achter de naam. Dat ken al erg bij. Wonderlijk. Nou, wij naderen de climax van de Jonne. Nog een paar sprongen binnen er om de stand nog wat in verhoring te brengen. Op de middelste batte Fijke Stellingwerf. De verrassende mixklosser die het nog gewoon niet krijgt. Zijn eerste 900 meter noteerde, 900 draaien daarmee nog wel vierde stiet. Maar waar weet, ken daar nog wat bij. Fijke Stellingwerf uit Koudem. Kijk, een snelle klimmer. Had net de allerlangste stok, dacht ik. Maar ja, als je hem uitklimmen en je gaat jocht, kun je toch wel richting 20 meter komen. Fijke Stellingwerf. Hij krijgt wettiert, maar te weinig. Dit wat te vlug. Om nog eens een keer te vlammen voorbij de Njontje. Nou ben ik benieuwd. Want ja, wat doch je, als je weet dat je al kampioen van Burgum binnen, dat je al 962 leert en je had nog een sprong. Wat zou er omgaan in dat holsje van Sietse Lefferts? Ik denk dat er hoe die Njontje zo'n 60 van Germbol. Ja, als je de 2 baltjes lezen en zijn baltje maar denk ik toch krijgt iets verder lezen. Dus we gaan het zien. Zie jij, maar kwam wel mooi op, hè? Nou, we geven maar 2 tegelijk. Sietse Lefferts gaat uit koers en Noah de Boer. Nou, dit ben in elk geval de beide kampioenen in Burgum. Sietse Lefferts wint bij een prachtige afstand van 962 bij de jongens. En Noah de Boer van Exmara wint bij de vrouwen met 357. Bij de famkes mag ik zeggen. Want de vrouwen die komen nog dadelijk. Wij hebben de middelste batte nog 2 kandidaten voor de dijtitel. Rutger Haanstra bouwt zijn pols op. Stiert verrassend onder leiding met 2034, de vierste van zijn seizoen. 43e sprong op 1 wedstrijd. Burgum Leiden wel. Daarna komt Nat Brandsma nog. En we krijgen nog 3 junioren en 3 vrouwen. Welke kant gaat het uit? We hebben geen idee. We zijn. Rutger Haanstra zit in de groeiende lijn. Dus als we nog verder springt als 2034. Alles lieken krijgt al redelijk perfect te gaan. Hè? Dus het wordt wel dreig om zo'n sprong te kopiëren. Maar Rutger is hetzelfde als Naert. Als het 1 keer goed gaat, dan kan ze dat best wel goed kopiëren. Dus we wachten het al. Verder zullen we dat Sigrid Bokma haar pols klaar zet om voorbij de afstand van Femke Rispens van 1464 te springen. En bij de junioren Michiel Sielstra die dus voorbij Germ Terpstra zijn afstand maakt van 960. Maar de 2034 van Rutger Haanstra is nog steeds de vierste van Dij. En daar kennen we nog zelf nog een schepje bovenop doen. De omstandigheden zijn misschien net ideaal. Hier krijgt het gevoel dat zijn voet nog een beetje naar achteren blijft zitten en dat er dus eigenlijk nog wel een winst van 30 centimeter in zit. We zullen zien of dat er nog meer in zit. De oren insprong is iets minder goed dan die van krijgt. Hij draait er wat omheen en lid los. En Matt in de wachtkamer wacht tot Naert Wol of net verder als hij 2024 springt. Zullen we naar de sprong van Michiel Sielstra. Eén sprong is goed. Klim ligt het echt heel goed. Dit ligt het heel goed voor Michiel. Klimt er jongen. Oh, dit is om en nabij. 950, maar ik denk net dat het verder is. De laatste slag, het leek alsof het puffer uit wie. En bij de famkes showen daar Sigrid Bokma die verder gaat denk ik. Of om en nabij. Nou, om haar reactie te zien net verder als de afstand van Femke Rispens.
inzetten, maar hij... Maar ze meid het spannend. Maar die sprong van Michiel Jontje Silstra. meter zo'n 30. Jontje zo'n 30. Wat een... Hier meer in zitten van. Daar hier meer in zitten, maar Hij zakken er wat uit op lijst. Die laatste slag. Hij wachtte wat. En Hij door- zeeg naar beneden, hij twijfelde wat en toen zak hij de voeten krek te gauw. Want ik denk dat er een haast omheen kent hier. ja, als dat dan juist in vergelijking met Germ, die ramt die polstro. Het is een moment. De laatste slagen lieten gewoon een beetje zwier te gaan. Alsof er gewoon de energie niet meer hier om Echt die vorm heeft. naar dat lange lier van hem omhoog te lopen. Maar ja, jemig, wat een afstand. Jongetje, zo'n 30 ex-Sienfjeste van dit hier. En dan hebben we gewoon een hele goede top 3 hier bij de junioren staan. Ja, dat was treden, hè? Treden, jongetje, zo'n 30. Jelte volgens, tweede een jongetje, 56. Maar ja, we zullen zien of hij er nog 10, 15 centimeter bij kan springen. En voorbij Germ kan springen. Dus het wordt nog 2-3 spannende sprong. We zullen eerst naar Nart Bronsma op een mis. Nou, ik wil nog even melden wat Sigrid Bokman deed. Want die hier een hele vierde sprong bij de vrouw hier. Maar komt krek te kwad. Want 14:55 is wel een verbetering. Maar ze blijft achter bij Femke Rispers met die 14:64. En wordt dus heel goed tweede. Ja, Nart Bronsma, die is de leidende positie kwijt. Die had een hele jonge op nummer 1 staan. En toen weer daar in de finale in naar Rutger Haastra. Die mij 20:35 daar omheen ging. Nart Bronsma antwoordde met 20:10. Dat was wel prima. Maar nog net genoeg voor plak 1. Zit dat erin? Bij de man die het douane is, maar een van zijn beste seizoenen in jaren. Hij liep even helemaal voortzakken. Het was net van niks dat er dit hier beginnen met in de mixklasse. Maar hij is waarom je op een goede wij. Ja, hij shot even omheen, want de BM-boegen werden behoorlijk. Ja, dat wil je net, hè? En het licht stiert op reed. Ja. En de uitdrukkingen van de snor. Dan gaan er twee eerst orensprongen. Eerst nou. Dus, hier We gaan hier. Havenberg. Daar is Jelte Volkersma nog een keer. Je gaat nou uit koers. Maar die ken ik naar huis met een heel tevreden gevoel. Want een dik persoonlijk record. 9:56. Het levert hem slechts het zilver op. Maar een schrale troost. Het is wel achter Germ Terpstra. Nou, naar het Brandsma. Dan toch. Hij springt in de reer. En hij springt echt net over het water, dus het dochter echt net daar. En dat betekent dat heel verrassend Rutger Haanstra als debutant senior hier zijn eerste titel pakt. Met een prachtige afstand van 20 meter en 34 centimeter. En we hebben nog een sprong van... En Germ die mij nog. En datzelfde geldt voor Femke Rispens. Nou, die beiden weten echt al dat ze kampioen binnen. Toch een mooie finale. Ja, zeker. Zeker spannende ontknoping. Wie even een share waarom dat Nart net gelijk mocht springen. Hij reageerde zelf ook al een beetje van wat is er nou aan de hand. Het stopjacht zit op reed. Dat betekent dat er net mij springen. Wils de oren springen al vol green hier. Misschien moet het even een beetje wachtje. Ik weet het net. In ieder geval. Zerst voor Nart zijn sprong dat er zichtbaar frustreerd wie. En dat is nooit een goede voorbereiding. Net dat het oors wel over die afstand van Rutger sprong wie. Maar het helpt in ieder geval net. Iemand die nog wel verder als Rutger Haanstra kan springen. Is natuurlijk nog Germ Terpstra. Had het hier natuurlijk al 21 zijsprong. En in alle vakgaande wedstrijden is er alweer over de 20 meter kamerloop. Dus dit is de minste afstand tot nota. En dat is jongetje zo'n 60. Nou, daar zo'n je eigenlijk al bij vorige jaren altijd een kampioen mee worden. Maar wij gaan zien wat hij nog kent van. En bij de Famkes hebben we nog Femke Rispers. Vrouwen, ja. Kleine meisjes waren ook groot. Ja. Ik denk dat we eerst naar Femkes joggen. Nou, we zullen het dan nog wel gebeuren in deze finale. Femke sprong 4:64 en Femke zit gewoon. nou, zit goed in de wedstrijd. Misschien dat ze dan wel richting de 15 meter kan. Inderdaad, het touw. Het touw van Femke zit in de knoop en dat shows ze goed van tevoren. Ooit dan bloot het hingen. Hilda Posma, de coach van Weensum, die helpt het even snel uit de knoop. En dan is het even zien waar eerst gaat. Femke of Germ. Ik denk misschien wel Germ. Germ of Femke.
Germ Terpstra. Germ niet eerst. En dan komt, Ze komen tegelijk. Hoe kent dat goos? Waar volg je we? Dus zorgen dat Germ hier al helemaal in de top zit. Loslid en dat Femke te 4 uit koers gaat. Dus beide geen verbetering. Maar worden beide kampioen hier in Burgum. En dan kan Wilbert zijn op een mooie wedstrijd. Ja, uiteindelijk toch, maar toch wat minder waard. Toch prima afstand. Mooie kampioen. Ik neem de 5 kampioen nog even van je op voor de volslijnens. Bij de Famkes is kampioen aan Noah de Boer. Maar een afstand in de finale nog van Tretjen 67. Bij de vrouwen is Femke Rispens eerste one met 1464. Bij de jongens, ja, de ongenaakbare Sietseleffers met 19 meter 62 wordt er eerste. De junioren, daar is Germ Terpstra met 1967, krijgt verder dus de kampioen. En de man van de jongen is toch wel heel verrassend op wat mij betreft. Juan Rutger Haanstra van het Heidenskip. Hij debuteert dit jaar in de topklasse. En wint hier met 20 meter 35 de Elkes Carrion Memorial. Wij meisjes dus dadelijk hier ter plekke op voor de prijsuitreiking. Wij verlitten hem met de mededeling dat de eerstvolgende wedstrijd Orenwieke zaterdag in Boetenpost is op de splinternije Skansen. Uw eerste livestream, dat zullen we later deze maanden. Zorg daarvoor even op de site van Omroep Friesland. Daar staan alle livestreams op. Willen jou nijpeteren jaren, volg uw radio en uw online redactie. Dan houden we jou totaal op een hechte. Namens Hannes Carrion en Freek Wijma, dank voor het harkje en sjen van deze eerste livestream. En heel graag ont een volgende keer.